Ja, goeiedag Leur. Voor 2 weken terug was ik bij het symposium Neder-Saxisch in een notendop. Waarom heet dat nou zo in het Hollands? Omdat er een Hollands beuken is gemaakt wat een introductie moet zijn voor het Neder-Saxisch. Dus, als je Neder-Saxisch wilt leren, moet je eerst Hollands kunnen. Daar kun je het op dalen. Het beuken werd geschreven door verschillende Leur. Onder andere Henk Bloemhof, Harry Scholtmeijer, Philomene Bloemhof, Jan Nijen Twillaar. En die waren allemaal bij dat symposium om wat te vertellen over hun bijdragen aan dat beuken. Dus, het heeft een mooie dag geweest. De meeste Leur komen van heinde en verre uit Twente, uit Groningen. En van het hele Neer-Sasse gebied in Nederland. Daar moeten we er nog wel even bij zeggen. Het was een mooie dag. Ik heb verschillende Leur, ook nog naderhand, interviewd over gedachten over het beuken. Ja, het wordt een lange podcast. Ik kan het ook niet helpen. Iemand roemen met erin. Wat ik ook nog even me vertellen, is dat het beuken we overhandigd. Het eerste exemplaar aan de weduwe, de weddevrouwen van Hendrik Entjes. En Hendrik Entjes was een grote spraakonderzoeker van het Vens, het Friesenveens, het Vrezenvens, het overgangsdialect tussen Salland en Twente, met hele eigen kenmerken. Een hartstikke mooi dialect. En dat werd overhandigd aan, dat beuken werd dus overhandigd aan de weddevrouwen van Hendrik Entjes, omdat het precies 100 jaar was, 100 jaar geleden was, dat Hendrik Entjes werd geboren. Hij is ons helaas ontveld. Lust het me met. Ik laat er gewoon de opnames afdraaien. Ik plak ze achter elkaar. Je moet me maar vergeven dat de kwaliteit wat minder is. Want ik heb het gewoon met een telefoon opgenomen. Ik zat door, ik denk van, nou, zult er van mooi zijn naar de Leur dat ook nog eens een keer kan nalusten. Dus zodanig. Ja, je moet er maar mee doen. Ik zal proberen de kwaliteit wat op te krikken, maar het is niet naast. Leur maakt wat van. Aju. Dat kind soms eten, ja. Hallo. Welkom hier allemaal. Annette Westerdijk, ik ben voorzitter van de IJsselacademie, of eigenlijk de Overijsselacademie. Daar kom ik straks op terug. Ja. We hebben een prachtig programma in het kader van 100 jaar geleden is professor Eentjes geboren. Dat was afgelopen week, denk ik, hè? 6 september. Oh, 7 september. Dan ben ik allemaal in de toezen. Nou, dat komt allemaal nog wel. Is het goud als ik Grunnigs sproot of zegt ik toch van, nou, dan maar in het Nederlands. Dat lukt me ook nog, hoor. Goed. Goud. Sonja Geurts van Gorinchem Uitgeverij, die heeft dit programma organiseert. Dit symposium hebben ze georganiseerd. En het is een prachtig programma. En dat is ook de reden voor zelf dat jullie hier allemaal binnen. Maar waar ben jullie nou? Jullie zijn bij de locatie eigenlijk van het HCO, het Historisch Centrum Overijssel. En doorin wonen wie ook als, ik moet zeggen, Overijsselacademie. Want sinds kort heet wie de Overijsselacademie. En dat houdt in dat we een naamswijziging nooit echt deur mocht hebben. Want die waren voorheen, zeg maar, de IJsselacademie. Maar sinds kort hebben we ook, zo met Twente, er ben ook Twente, heb ik zo. Ja, precies. Kijk eens aan. Als we hier straks een toltelling down doen, dan wordt het nog spannend, hè? Wat is de grootste club? Twente, Grun, Drenthe, Oost- en Weststellingwerf, Veluwe, Achterhoek. En is het nog wat onzijdig, zeg maar? Salland. Oh, dat wordt alweer beter. Oeh. Oh, hé, wat heet? Urk. En ik leuk Spakenburg, daar ben je ook weer in gesprek. Ja, dus dat is hartstikke volgens mij vergeet hij heel Noord-Duitsland. Nou, Noord-Duitsland, dat wordt maar zeg maar even, Overijsselacademie hebben 2 grote gebieden binnen de provincie Overijssel. En dat is van oorsprong de IJsselacademie, zeg maar West-Overijssel, Salland en ook Twente. Dus daarmee beduiden we de hele provincie. En die hele provincie beduiden we als het gaat om streekgeschiedenis, streektradities en vanzelf benoemd streektol. En dat is ook het onderdeel waarom we hier bij de, zeg maar, Overijsselacademie aanwezig zijn.
En de streektol, dat is nooit alleen nog door woorden kijken, maar ook onderzoek doen en ervoor zorgen dat die streektol de positie behoudt dat je het hebt en dat het ook nog over langere tijd aanwezig wezen zal. Want het immaterieel erfgoed van ook de tol, dat is, dat vinden we in elk geval als IJsselacademie Twentehoes ontzettend belangrijk dat dat gebeurt. En jullie hier ook volgens mij. Toch? Ja, zeiden jullie nooit. Dat dacht ik. We hebben ook de presentatie van het boek Neder-Saxisch in een notendop. Nou, de schrijvers daarvan die vertellen straks door nog meer over. Niet zozeer alleen nog over Neder-Saxisch in een notendop, want het gaat ook over professor Eentjes. Maar dat boek wordt dus uitlangd vanmiddag. En ik heb al eventjes een sneak preview gehad. En het eerste stuk begint over wat verstaan we onder Neder-Saxisch. Ik denk, nou, er komt een kort en krachtig antwoord. Nou, wat er gebeurt, alleen nog meer vragen. Nog meer vragen over Neder-Saxisch. Waar, wat, wanneer, waarom. Op dit moment is het ook dus een heel interessant boek, voor zoals we hier zitten. Maar ook voor aan de lui om te begrijpen en te leren hoe dat hier dus gaat in het Neder-Saxisch taalgebied. Zoals gezegd, dus een mooi programma over... hier staat alleen nog dus Neder-Saxisch in een notendop. Maar we hebben dus ook een prachtig programma door Van Gorinchem uitgeverij georganiseerd. Wat gaat dus over professor Eentjes. Ik wil heel graag aan Sonja het woord geven, want die helpt ons met de hele middag door te komen, zeg maar. Geen dans. Ja. Ik wens jullie heel veel plezier en geniet ervan. Dankjewel Annette. Ik ga dit Nederlands doen. Ik heb een ontzettend goede cursus gevolgd bij het Huis van de Taal, maar ik vind het heel erg lastig om Drents te spreken. Dus dat ga ik jullie niet aandoen. Probeer het eens. Ik ben dus Sonja Geurts, ik ben van uitgeverij Van Gorinchem en ik heb het genoegen gehad om met de auteurs samen te werken om het boek Neder-Saxisch in een notendop te maken. En dat was nogal een project, want wij kwamen volgens mij in januari van dit jaar voor het eerst bij elkaar. Henk Bloemhoff en Henk Nijkeuter. En de vraag was, wij zouden een boek uit willen geven, een korte inleiding in het Neder-Saxisch, maar moet wel voor dit schooljaar klaar zijn. Nou, dat kan. Dus wanneer kunnen jullie het aanleveren dan? Lijkt me leuk. Nou, het staat nog eigenlijk geen letter op papier. Oké, het is januari. Alles kan. En de auteurs die hebben echt ontzettend hard gewerkt in die eerste 3 maanden om... Want het zat natuurlijk allemaal wel in het hoofd en er was wel heel veel bekend. Het was niet zo dat het echt helemaal van scratch zeg maar, gemaakt moest worden. En het is gelukt. Het ligt er in ieder geval voor dit schooljaar. Dus de studenten kunnen er ook gebruik van maken. Maar ik wil nog even benadrukken dat het echt mede dankzij jullie goede samenwerking, ook onderling. En de samenwerking tussen de uitgeverij en de auteurs, dat het voor elkaar gekomen is. En daar wil ik jullie nogmaals hartelijk voor bedanken. Want dat is een hele prettige manier... om dit voor elkaar te krijgen. Er is op dat punt een belangrijke stap gezet met de erkenning van het Neder-Saxisch middels het convenant. En de weg daar naartoe die was lang en die had niet succesvol afgerond kunnen worden als niet overtuigend was aangetoond dat het Neder-Saxisch een volwaardige en zelfstandige taal is. Juist daar hebben taalkundigen, in het bijzonder Hendrik Eentjes, hun bijdrage geleverd. En Harry Scholtmeijer zal straks meer over het werk van Eentjes zeggen. Ik beperk mij tot enkele opmerkingen over Frieseveen. Ik woon zelf van Almelo, maar Frieseveen ligt vlak in de buurt van Almelo. En in het Twents heet Frieseveen heel mooi Vienne. Het is een dorp in Twente met een unieke vorm van de Twentse taal. En aan die taal heeft Eentjes zijn promotieonderzoek gewijd. En daarmee is hij doorgedrongen tot de eigenheid van de taal die in een relatief isolement goed bewaard is gebleven. En hij verklaart altijd het feit dat de vrouwen van het dorp de dragers waren van de taal. Mannen waren op reis voor de handel, vrouwen bestierden het huishouden. En bovendien lag het dorp lange tijd erg afgelegen. Frieseveen is ook nu nog een erg hechte gemeenschap. Eentjes heeft 8 jaar lang met vrijwilligers onderzoek gedaan naar de woordenschat en uitdrukkingen. Een persoonlijke noot is hier dat mijn schoonfamilie met wortels in de Wijtemondslanden, Frieseveen Oost, betrokken is geweest bij het onderzoek. De opoe van mijn vrouw heeft Eentjes de volgende uitdrukking aan de hand gedaan, vertaald in het Nederlands: Maartse zon, Aprilse wind, het hele jaar een lelijk kind.
Ter toelichting, en dat is niet ten overvloede, bruin worden werd toen gezien als iets dat afbreuk deed aan de schoonheid van met name vrouwen. Het onderzoek over Frieseveen is een krachtige onderbouwing van de eigenheid van het Twents als variant van het Neder-Saxisch. En wij zijn eentjes veel dank verschuldigd. Zonder hem waren wij niet waar wij nu zijn. Want de erkenning is een feit. Op 10 oktober 2018 was het zover. Hier in Zwolle heeft het ministerie van BZK met de regionale overheden, 5 provincies en 2 gemeenten een convenant getekend. En daarmee is het Neder-Saxisch erkend als volwaardige taal in Nederland. De psychologische en emotionele waarde daarvan is groot en kan niet overschat worden. Noordoost-Nederland is nu tweetalig. Er kan niet meer neergekeken worden op Neder-Saxisch als zou het een minderwaardige vorm van Nederlands zijn. Het is een zelfstandige taal. Met als belangrijkste varianten in Nederland het Gronings, Drents, Stellingwerfs, Veluws, Sallands, Twents en Achterhoeks. En ja, ik moet eigenlijk ook zeggen Urks en Spakenburgs. Het is een erkenning en emancipatie van de regio. Het is een erkenning van de mensen in de regio, van hun cultuur, geschiedenis en taal. En Nederland is niet alleen Holland en de periferie, maar een land dat rijk is in de verschillen. En we merken dat dat voor veel mensen ook emotioneel is. Ze voelen zichzelf erkend, dat hun eigen roots erkend worden. Trots komt naar voren in de reacties op de erkenning. Maatschappelijk is er een kentering zichtbaar, de taal wordt serieuzer genomen. En de psychologische impact is groter dan wij hadden verwacht. En er gebeurt ook veel. Het convenant leidt tot allerlei nieuwe initiatieven, vooral in het onderwijs. Van cruciaal belang voor het behoud van de taal. Voor volgende week heeft SONT samen met de streektaalinstellingen een werkconferentie op de rol staan over het Neder-Saxisch in het onderwijs. En dan worden de leermiddelen die in de afgelopen jaren zijn ontwikkeld gepresenteerd en toegelicht door de instellingen en verenigingen die dat tot stand hebben gebracht. En die bijeenkomst wordt gehouden op initiatief van enkele van de grotere instellingen. Het gaat erom dat men wederzijds geïnformeerd is, ideeën voor de eigen regio kan opdoen en andere suggesties kan doen. En de initiatieven en ervaringen vanuit de verschillende gebieden zullen aan bod komen. Van belang is dat de praktijk de koers bepaalt. En dat betekent dat er gekeken wordt naar welke vragen komen er vanuit het onderwijs naar de instellingen en hoe kan daarop worden ingespeeld. De werkwijze moet uitnodigen en nieuwsgierigheid en enthousiasme opwekken. En bij veel docenten is dat al het geval. Ze hebben een vereniging voor docenten Neder-Saxisch opgericht. En op dit moment hangt de aandacht van de taal sterk af van personen. Of docenten zelf interesse hebben in de streektaal. Sommige streektaalinstellingen bieden reeds leermiddelen aan waarvan men vrijwillig gebruik maakt of kan maken, zoals in Drenthe. Alleen het Stellingwerfs heeft een vaste plek op de scholen. Het zou goed zijn als vanuit overheden meer aandrang zou uitgaan. En dat zou kunnen als overheden de aanwezigheid van het Neder-Saxisch als schoolvak als wenselijk en normaal verklaren. Hoe bescheiden dat vak ook in de praktijk kan uitvallen. En daarbij zouden scholen zelf wel moeten bepalen of men meedoet in deze. Het gaat om het overgrote gedeelte van het gebied, immers niet om een wettelijke verplichting. Maar wij vinden het als SONT te mager als het gebruik van Neder-Saxisch alleen aan de toevallig aanwezige goedwillende onderwijskrachten wordt overgelaten. De overheid stelt nu dat het verplichten van regionale talen als vak niet tot het onderwijsbeleid behoort. Maar wij bepleiten de toevoeging dat wij desalniettemin als wenselijke situatie beschouwen dat het Neder-Saxisch structureel wordt aangeboden in doorlopende leerlijnen. Een wezenlijk punt omdat daarmee de positie van het Neder-Saxisch sterker wordt. Door het leren van de taal en het overbrengen van een positieve houding. Ten slotte, het boek Neder-Saxisch in een notendop. Bij zoveel elan en dynamiek in het veld is er behoefte aan kennis en informatie. En we hoeven niet bij nul te beginnen, maar het is wel wenselijk als die basisinformatie overzichtelijk en goed toegankelijk is. En dat was een gedachte van Henk Scholten, taalconsulent in Groningen, hier aanwezig. En beroemd en geliefd door zijn radioprogramma 2 deuntjes voor 1 cent. Nu in de versie 2 deuntjes am zee. Toegankelijk maken. Dat is precies wat dit boek doet. En ik ben natuurlijk niet objectief, maar ik heb het in 1 ruk uitgelezen al in een preview. De taalkundige hoofdstukken zijn een beetje pittig, maar het is toegankelijk, zeer leesbaar en informatief. En ik vind alle hoofdstukken mooi, maar het hoogtepunt is wel het hoofdstuk over Neder-Saxische namen, plaats, veld, waternamen en familienamen. Veel geheimen worden hier ontcijferd. En het is mooi om te zien hoe het Neder-Saxische taal vorm en inhoud heeft gegeven aan veel namen in ons gebied. Bij oude namen is de betekenis vaak niet meteen helder. Het boek helpt daarbij. Auteurs, uitgevers
alle medewerkenden zeer bedankt. Het boek voorziet in een behoefte. Ik ben ervan overtuigd dat het boek zijn weg zal vinden naar het publiek en wij zullen daar graag bij helpen. Vrouwen en mannen, beste Marianne. Wat wij vandaag metmerken mogen, dat begon vorig jaar november. Groninger streektuilman Henk Scholte droeg aan om toch te komen met een informatief boekje over het Neder-Saxisch. Westerkwartier de auteur Tonko Ufkes deed er nog een schep in boom op. En om aan een weigering te ontkomen, want ik weiger liever niet, zag ik maar één uitweg. En dat was Jan Nijens Twilhaar en Harry Scholtmeijer vragen om ook mee te doen. En dan vooral op basis van wat we eerder aandrukken hadden voor het handboek Language and Space Dutch, de Neder-Saxische heurstokken daarin. Voor een langdurend project zullen we toch geen tijd hebben, zoals mijn inschatting. Dat gebeurde en met een extra heursstok en gedeeld voor een ander heursstok door Philomène Bloemhof en een letterkundig heursstok van Henk Nijkeuter kwam het boek in goed een half jaar klaar. Mijn Rabels dank voor de samenwerking, dat zeg ik nog een keer aan deze mensen. Dank ook aan degenen die materiaal beschikbaar stelden, zoals kunstenaar Herman Dasselaar met zijn mooie portret van Hendrik Entjes. En niet te vergeten kaartentekenaar Jan Faber. En dan helemaal niet te vergeten Sonja Geurts, Natasja Peters, Kitty Jansen en Richard Bos van Koninklijke van Gorinchem. En collega Harry Scholtmeijer die kwam met een heel goed idee. Zet dit symposium ook in het locht van de persoon en werk van Hendrik Entjes. Beste Marianne, weerom kijkende ben wij als auteurs opnieuw onder de indruk van het werk en de inspirerende persoonlijkheid van Hendrik Entjes. We hoeven hier maar te denken aan Entjes in dialectatlas van Zuid-Drenthe en Noord-Overijssel. En het andere deel over Gelderland, Zuid-Drenthe en Noord-Overijssel. En het andere deel Gelderland en Zuid-Overijssel. Dus het eerste had Noord en het andere Zuid, neem me niet kwalijk. Dat laatste heeft hij samensteld met Adriana Hol. Harry Scholtmeijer zal aanst verder op Entjes ingaan. De andere auteurs hebben in hun lezings ook een baan met Entjes invlochten. Wij houden het daarom voor dit moment kort. Wij zijn slim blij dat ik deze middag erbij ben. En dat je het enigste echte eerste exemplaar in ontvangst neemt dan. Sorry meneer Bos, het is een dans. Zal ik hierin komen dan? Marianne. Direct aan mijn accent horen waar ik vandaan kom. Niet te geloven. Ja, ik kom inderdaad uit Liemers. Zijn ze waarschijnlijk dezelfde streek afkomstig. Hartstikke mooi. Ik ga wel over naar het Nederlands. De reden is dat ik, zoals u misschien hebt gemerkt, al heel lang geen Neder-Saxisch meer spreek. Alleen nog met mijn ouders. Mijn moeder komt uit Durkum, Doetinchem. Mijn vader komt uit Berk, Serenberg. En ik ben opgegroeid in Beek. Daar had mijn vader een fietsenmakerij, een rijwielhandelzaak. Maar toen ik een jaar of 10, 11 was, toen dacht ik van, ik wil toch geen fietsenmaker worden, ik wil iets anders gaan studeren. En ik was wel heel erg gek op zowel talen, op zowel de alpha-vakken, zoals het heet, als de beta-vakken. Maar uiteindelijk heb ik besloten om eerst sterrenkunde, natuur- en sterrenkunde te gaan studeren in Utrecht. Toen was ik daar met mijn kandidaat klaar mee, dus ik schets even heel kort mijn levensverhaal. En toen dacht ik, kan doorgaan, dat heette toen nog kandidaat, tegenwoordig moest dat bachelor, dat is toch een beetje een ander soort Nederlands kandidaat. En vervolgens dacht ik van, ik wil toch iets anders bestuderen. En toen heb ik meegedaan aan een soort, wat je zou kunnen noemen, een prijsvraag, want toen had je nog geen Erasmus, dus dat hebben we tot 1984. Een soort prijsvraag en toen mocht ik 3 jaar in Italië studeren. En toen ging ik geen natuur- en sterrenkunde studeren, maar ik ging toen letteren, algemene letteren in Italië studeren. En daar is ook mijn grote liefhebberij voor de taal- en letterkunde vandaan gekomen. Maar toen ik terugkwam in Nederland, dacht ik van, nou, nu moet er toch weer brood op de plank komen. Toen ben ik alsnog, in een hele korte tijd, heb ik nog een derde studie afgerond. Ja, je wil niet geloven, dat kan tegenwoordig allemaal niet meer, maar toen kon het nog wel. En dat was eigenlijk de nieuwe studierichting kunstmatige intelligentie. En zo ben ik heel langzaam eigenlijk van beta en dan weer alpha, taalkunde is toch een alpha, ben ik in de richting van een combinatie van de twee gegaan. Alpha, dus kunstmatige intelligentie houdt zich bezig met het bestuderen van hoe mensen eigenlijk redeneren en of we dat ook met computers kunnen nabootsen. Nou beste mensen, sorry dat ik even een lange introductie geef, want ik ga het vandaag dus juist hebben over
over twee hele bijzondere deelgebieden van die alfa-wetenschappen, die ook een beetje op de beta-wetenschappen lijken. Ik vind het onderscheid ook een beetje kunstmatig, dus ik wil het vandaag hebben over een aantal van die inzichten uit die taalkunde en die letterkunde, die werkelijk de wereld hebben veranderd. Nou zegt u, wat is dan nou mijn persoonlijke link met dit werk? Dat heeft hiermee te maken. Toen ik dus, ik zal nog even het verhaal afmaken dan. Toen ik in de kunstmatige intelligentie eenmaal was afgestudeerd, ging ik ook promoveren in de computerlinguïstiek. Ik werd toen ook een aantal jaar later hoogleraar, wie is het nou gezegd, Annette of Petra? Nee, Sonja heeft het ook over gezegd. Hè? Ik ben nu hoogleraar in de Computational and Digital Humanities, dus de digitale geesteswetenschappen. En die houdt zich bezig met de toepassing van computers op alle alfa- of geesteswetenschappen. Dat is dus taalkunde, letterkunde, muziekwetenschap, maar ook geschiedenis, en ook kunstgeschiedenis en ook archeologie. Dat is mijn gebied. Nou werk ik dus samen met archeologen, ik werk samen met kunsthistorici. Ik pretendeer niet dat ik ook archeoloog ben, dat ben ik niet. Maar ik dacht wel, ik wil dus eens een keer een overzicht hebben van al die geesteswetenschappen. Dus ik ging op zoek naar een boek over de geschiedenis van de geesteswetenschappen. En tot mijn grote verbazing, dames en heren, bestond zo'n boek niet. Ik dacht, dat kan toch niet? Je hebt toch prachtige boeken over de geschiedenis van wetenschap, maar dat gaat alleen maar over de geschiedenis van de natuurwetenschap. Natuurkunde, een beetje wiskunde erbij. Ja, prachtige boeken. Hè? Denk aan het boek van Dijksterhuis, de mechanisering van het wereldbeeld. Maar dat gaat alleen over de geschiedenis van de natuurwetenschappen. Dus daar heb ik de stoute schoenen aangetrokken. En toen heb ik zelf een boek geschreven, ook als soort inleiding voor mijn eigen studenten. Heb ik zelf een boek geschreven over die fascinerende geschiedenis van de alfa- of geesteswetenschappen. Hè? Dat zijn de wetenschappen die de producten van de menselijke geest bestuderen. Hè? Dan heb ik het over taal, literatuur, muziek, theater, literatuur noemen we dan, maar ook poëzie en ook de geschiedenis zelf. Een hele grote verzameling wetenschappen. En de taal en letterkunde zijn er eigenlijk maar 2 wetenschappelijke gebieden van. En daar wil ik vandaag met u over hebben. Nou kunt u wel zeggen van, u komt toch hier voor Neder-Saxisch? Absoluut. Ik ben een beetje vreemde eend in de bijt, denk ik. Maar ik kom dadelijk wel weer terug op het Neder-Saxisch. De laatste paar slides gaan daarover. En ik probeer dit allemaal te doen in 10 minuutjes die mij nog resten. Dus houd u vast. Ik ben een snelle spreker, dat is waar. Nou, ik hou dus daarom in het Nederlands, want dan struikel ik over mijn oorspronkelijke Neder-Saxische taalkennis. Maar die heb ik dus wel. En nog even als grapje tussendoor, ik weet niet of u dat ook heeft meegemaakt, maar verleden jaar in oktober 2018 was het geloof ik, werd ik dus wakker en toen werd ik ineens van 4-talig 5-talig. Dat is ook wel een mooie ontwikkeling. Hè? Dat geldt denk ik voor ons allemaal hier, dat we ineens nog een taal officieel erbij hebben. Maar weet u wat het is? Wij doen het werk wel allemaal met groot plezier, maar we krijgen altijd van de minister te horen en ook denk ik van onze vrienden en ook vijanden, van waar is het dan überhaupt nuttig voor? Is het alleen maar een hobby? Een linkse hobby misschien zelfs. Sommige mensen een rechtse hobby. Nee, maar is het alleen maar een hobby? Of hebben die taalkundige en ook letterkundige inzichten, dragen die echt bij tot kennis van andere zaken? Kennis in de maatschappij. En daarom, ik weet niet of ik hier ook een lampje heb, ik denk het wel. Hè? Daarom kun je die vraag ook anders definiëren. Ik begin met de taalkunde, ik kom aan het eind even terug op de letterkunde. Welke taalkundige inzichten hebben nu eigenlijk de wereld veranderd? Het is een beetje een gekke vraag, maar dat soort vragen moeten we wel stellen. En die doseer ik ook aan mijn eigen studenten aan de Universiteit van Amsterdam. En mijn stelling is ook dat als we die maatschappelijke gevolgen van taalkundige inzichten beter kunnen aantonen, beter kunnen laten zien, dan krijgt zo'n vakgebied niet alleen een, zeg maar wat we noemen een inherent of een impliciet bestaansrecht, maar ook een beetje een extern bestaansrecht. En ik ga heel snel door een aantal eeuwen met u heen. En Henk heeft mij bij de aankondiging de naam al genoemd, de grote taalkundige Panini. Die heeft eigenlijk het concept van grammatica bedacht. Wij denken natuurlijk hier in het Westen dat alle wetenschap in Griekenland is begonnen. Zo zijn we nu opgevoed. Filosofie, dat is allemaal begonnen daar. Dat is niet voor alle wetenschap het geval. De taalkunde begint toch echt in India. En die begint met een idee dat je taal kunt beschrijven. En dat wordt ook gepoogd voor het Neder-Saxisch. Zoals het mooie boekje laat zien. Ik heb het al wel mogen inzien in een pdf-file. Er wordt heel precies aan de hand van een grammatica geprobeerd om alle mogelijke zinnen van die taal, en bij Panini, hier hebben we de man, was dat het Sanskriet, dat die beschreven kunnen worden met een eindig aantal regels. Nou, ik zal u niet lastigvallen met de details van het Sanskriet, want we zijn hier voor het Neder-Saxisch, zoals u weet. Maar het is wel heel interessant dat zijn grammatica, een regelsoort, dat noemen we formalisme, dat zijn grammatica's formalisme van Panini, die ziet er zo uit. Dat betekent A kan worden herschreven als B als het in de context staat tussen C en D. Nou zegt hij, wat is dat nou? Want, dat is een hele nuttige regel in de taalkunde. En ik weet dat er een paar voorbeeldjes van instaan. Bijvoorbeeld het zogeheten IPP-effect. Ik heb het gezien, ik heb het gelezen. Nou, dat is heel belangrijk dat je dat soort regels eigenlijk hebt. En wat veel mensen niet weten, en daar zouden taalkundigen best wel wat trots op kunnen zijn, dat dit soort regelsystemen, die zijn veel later, in de jaren 50 en ook in de jaren 60, zijn die gebruikt voor de ontwikkeling
van de allereerste hogere programmeertalen. Dat zijn programmeertalen, zoals het Algol 60, dat trouwens nota bene in Nederland is ontwikkeld. Het Algol 60, denk aan algoritme, dat zijn programmeertalen waar je mee kunt programmeren alsof je programmeert in een menselijke taal. Dat is een heel bijzonder iets. Het fascinerende is dat ze hebben gekeken naar oudere grammatica-formalismen. En dan konden ze ook niet zoveel met grammatica's uit Griekenland of uit de Arabische wereld, maar wel met dat grammatica-formalisme van Panini. Ik vind het een prachtig voorbeeld waarbij je kunt zien, en als mensen je ooit vragen van wat is het nut van de taalkunde, dan kan je zeggen, het kan soms wel 2500 jaar duren voordat het een keer een idee wordt toegepast. Hè? Dus je kunt er nooit van tevoren voorspellen. Nou ja, een ander voorbeeld is, dat we ook niet moeten onderschatten, zijn al die schoolboekgrammatica's. En daar behoort trouwens ook het Neder-Saxisch, dit boekje behoort er ook toe. Schoolboekgrammatica's hebben door de hele geschiedenis van de mensheid, en hier heb ik alleen maar een paar voorbeelden genoemd, iemand uit Griekenland, iemand uit de Romeinse wereld en iemand uit de Arabisch-Persische, noem maar de Islamitische wereld, Sibawayhi. Die schoolboekgrammatica's, alleen dankzij dat soort schoolboeken konden talen zich niet alleen heel erg snel verspreiden. Denk aan het Grieks in de Hellenistische wereld, of het Arabisch in de enorme islamitische wereld, in de zogeheten gouden periode van... dat mag ik niet meer zeggen, hè, gouden periode. Maar in ieder geval, in de bloeiperiode van de Arabische tijd, zeg maar. Enfin, je ziet dan dat ook de studie van taal bijdraagt niet alleen tot, zeg maar, het verspreiden van een taal, maar ook tot het consolideren en tot het doseren ervan. En ik hoop ook dat zo'n prachtig boekje als Neder-Saxische notendop ook voor een breed publiek daartoe kan bijdragen. Ik ga niet in de details van al deze specifieke mensen, maar ik noem je een paar voorbeelden van wat is nou het grote belang van dat soort schoolboekgrammatiek. Een hele andere periode die ook wel eens wordt vergeten in de geschiedenis van de taalkunde, en ik wil u hem toch even noemen, want die taalkunde is zo enorm rijk, ik schaam me wel door heel veel eeuwen ineens doorheen, hè, zoals u ziet. Er zijn de zogeheten modistische taalkunde, die hielden zich bezig met de vormen, zeg maar de modi van taal. Waren vooral mensen uit de 13e eeuw. Sommige namen kent u misschien wel. Roger Bacon, hij is ook wel de persoon die zich bezighouden met de studie van magnetisme en andere zaken. Maar zij poneerden eigenlijk, al vele eeuwen voordat die taalkundige Chomsky dat heeft geponeerd, het bestaan van een zogeheten universele grammatica. Dat je niet alleen, zeg maar, dat er regelmaat, dat er een soort regels ten grondslag liggen aan taaluitingen, aan zinnen, hè, dus de syntactische regels en ook, zeg maar, regels voor de morfologie, voor de verbuigingen van werkwoorden, maar dat ook alle talen onderling een bepaalde regelmaat hebben. Maar dat noemen we dan eerder principes. Hè. Wat zijn nou de universele principes van alle talen? Heel mooi vond ik ook, en ik vind het nog steeds knap, dat in zo'n klein boekje wordt daar toch nog even theoretisch op ingegaan. Ik weet niet wie dat allemaal zo mooi heeft. Ja, welke auteur van deze het allemaal zo mooi heeft gedaan. Ik heb wel een vermoeden, maar er wordt gezegd van, nou, we kunnen hier op zoek gaan van wat zijn nou de parameters en de principes van talen. En feitelijk luidt dat de zoektocht in, dat idee van deze modisten, en hier heb je een afbeelding van die modistische taalkundigen, luidt dat de zoektocht in naar die zogeheten universele principes van taal. Die hebben we nog steeds niet gevonden hoor, we hebben wel een enkel principe gevonden, waar ja, bijvoorbeeld structurele afhankelijkheden kunnen bestaan in taal. Bijvoorbeeld wat in alle talen mogelijk is dat een werkwoord heel ver af kan staan van zeg maar, persoonsvorm. Als je zegt de hond op de heuvel blaft, hè, dan weet iedereen dat de heuvel niet blaft, maar dat de hond blaft. En dan kan je willekeurig ver van elkaar de hond op de heuvel achter het huis naast de boom blaft. Kunnen we nog steeds heel goed begrijpen. Prachtig. En dat heb je in alle talen. Een ander voorbeeld, ik ga heel snel door de geschiedenis zoals je ziet, maar dit is toch wel een heel mooi voorbeeld, ook met een hele grote impact, met een hele groot gevolg. Dat is dat de taalkundige Lorenzo Valla, dat ben ik even benieuwd. Ik had zelf voor het eerst van Lorenzo Valla gehoord toen ik mij ging verdiepen in de geschiedenis van die geesteswetenschappen. Daarvoor was die naam helemaal nieuw voor mij. Maar is er iemand die Valla kent hier? Kent iemand op de naam Galileo? Ja. Ik wel. Iedereen, hè? Dit is eigenlijk de Galileo van de alfawetenschappen, werkelijk. En het is toch pijnlijk, eigenlijk, hè, om toe te moeten geven dat iedereen kent Galileo, het grote boegbeeld van de beta-wetenschappen, zeg maar, de natuurkunde. Denk aan de valwetten van Galileo, of de ontdekking van de maantjes van Jupiter, enzovoort. Maar niemand kent mensen als Lorenzo Valla. En toch is zo iemand als Valla, die heeft ontdekt bijvoorbeeld dat een heel berucht document, en dat deed hij met hele precieze zeg maar, taalhistorische vergelijkingen, dat een heel berucht document dat bekend stond als de Donatio Constantini, het geschenk van Constantijn, zeg maar. En dat was een geschenk waarin Constantijn de Grote, dat was een Romeinse keizer uit begin 4e eeuw, die had in dat document, hier staat het al, hij had in dat document het hele West-Romeinse Rijk geschonken aan de toenmalige paus Sylvester I. Omdat Sylvester I, die paus, had hem genezen van leprosie. In het Nederlands heet dat voor melaatsheid. Ja.
En hij was daar zo dankbaar voor volgens het document dat hij dan vervolgens het hele Westerse Romeinse Rijk zou hebben geschonken. Pure mythe, niet gebeurd, maar dat document was voor de katholieke kerk eeuwenlang, zeker tot de 16e eeuw, een soort legitimatie, een soort rechtvaardiging dat ze wereldlijke macht hadden. Dat ze ook echt een pauselijke staat hadden. En dan toont ineens een humanist die geschoold is in de taalkunde, in de grammatica, toont aan de hand van hele precieze lexicale vergelijkingen. Hij laat bijvoorbeeld zien dat een woord feudus betekent in het Latijn feodaal systeem. Je kent dat systeem wel, dat je leenheren, dat leenstelsel in het Nederlands precies. En dat woord gewoon voorkomt in dat document. Maar dat kan helemaal niet, want in de 4e eeuw bestond er nog geen feodaal systeem. Dat was pas ontdekt, was uitgevonden in de 7e eeuw. Dus kortom, dat document was een vervalsing. En meteen werd het overgenomen door mensen als Maarten Luther en ook allerlei andere filosofen, de Melanchthon. Die zeiden van, zie je wel, die paus die zit er gewoon naast. Die probeert hier ons wijs te maken dat hij recht heeft op, volgens dat document, recht heeft op een enorme hoeveelheid wereldlijke macht. Maar dat kan helemaal niet. In feite heeft dat document geleid, dat was een van de aanleidingen, kunnen we zeggen, niet de enige aanleiding, maar een van de vele aanleidingen van de reformatie. Nou, dus een taalkundige ontdekking met een enorme impact, kan je zeggen. Ik schiet nou even door de tijd weer heen, zoals ik al zeg. We kunnen meteen naar Johannes de Laat gaan. Ook hij is een beetje een vergeten wetenschapper. Maar hij heeft bijvoorbeeld aangetoond, en de tijd heb ik niet om daar precies op in te gaan, maar hij heeft wel aangetoond dat bij de ontdekking van de eerste Indiaanse talen in Zuid-Amerika, bijvoorbeeld over het Quechua in Zuid-Amerika, dat die geen enkele verwantschap vertonen met het Hebreeuws. Helemaal niks. De woorden niet, de grammatica niet. En dat was echt een schok. Zijn ontdekking leidde zelfs tot een enorme controverse in 17e eeuws Nederland. Zelfs Hugo de Groot, toch een grote naam, die bekritiseerde Johannes de Laat, omdat hij zei van nee, alle talen stammen af van het Hebreeuws, want het Hebreeuws is de eerste taal. En deze ontdekking, dames en heren, leidt eigenlijk tot de verlichting. Het leidt tot het inzicht dat we de Bijbel, althans in die tijd, nam men in Nederland, vooral het Calvinistische deel van Nederland, nam men de Bijbel heel serieus. Ik wil ook niemand tegen de schenen schoppen hoor. Maar in ieder geval dacht men dat de Bijbel dat echt de waarheid vertoonde. En volgens Johannes de Laat, en vervolgens zie je hier een rechtstreekse lijn tot aan Spinoza toe, kan je de Bijbel op dat punt niet als een historische bron nemen. Dus je kunt niet aannemen dat het Hebreeuws de eerste taal is. In ieder geval kun je zeggen, wat je ook gelooft in je dagelijks leven, dat Johannes de Laat, zeg maar, ook die zogeheten Bijbelse waarheid toch een flinke van kritiek heeft voorzien. En dat heeft ook grote gevolgen gehad. 19e eeuw, we komen al bijna tot onze tijd, en dan komt mijn verhaal ook bijna te einde. Hoeveel tijd heb ik nog? Een paar minuutjes? 5 minuten, nou, dat gaat een mooie tijd. Ik hoop ook dat u nog mee kunt volgen, want ik ben natuurlijk wel een flinke spraakwaterval. Ga door, ja. Deze mensen, Grimm, u kent de gebroeders Grimm vast wel van de sprookjesverzamelaars. Wie kent niet de prachtige sprookjes van Jacob en Wilhelm Grimm. Maar ze hebben ook allerlei kennis over vooral klankverschuivingswetten verzameld. Verschuivingen, en hier heb ik het ook al even over gehad, de naam Gotisch is al even gevallen. Verschuivingen die heel systematisch waren tussen het Grieks naar het Gotisch naar het Duits. En daarmee ook naar het Nederlands en het Neder-Saxisch, dames en heren. Absoluut. Dus je ziet bijvoorbeeld in het woordje thrijs, zie je thrijs en dan wordt dan draai in het Duits. 3 in het Nederlands. Dan zie je een T, die een th, een stemhebbende T, een stemhebbende T, naar uiteindelijk een de, een stemhebbende, zeg maar D. Dus het wordt van stemloos naar stemhebbend. En daaruit wordt als het ware een soort hypothese vastgesteld. Noem ik nu 1835, dus dat de hypothese van Frans Bopp. Hier zie je trouwens de man, Bopp. Bopp die stelt een hypothese vast over de relatie van alle talen in de wereld. En als je heel goed kijkt, dan onder de Germaanse talen natuurlijk ook ergens weer Neder-Saxisch genoemd. Maar laten we daar maar niet... Hij zit bij de Germaanse talen. In elk geval heb je zo'n evolutionaire taalbron. En nog geen 9 jaar later neemt Charles Darwin, dat staat hier trouwens niet op de slide, nog geen 9 jaar later neemt Charles Darwin uit 1859 neemt ook een evolutionaire bron over, maar dan voor de relatie tussen soorten. En Darwin kent het werk van de grote Duitse, zeg maar, comparatieve filologen, werd ze ook wel genoemd, comparative. Ja. Die herkende het werk, vooral het werk van August Schleicher, dat is de man die de eerste, zeg maar, genealogische boom heeft getekend. En hier zie je ook weer een fascinerende wisselwerking tussen al die wetenschappen. De alfa-wetenschappen, beta-wetenschappen, in veel gevallen ook gamma-wetenschappen. Want in zekere zin kunnen we ook niet echt een onderscheid maken tussen die wetenschappen. Ik vind het ook af en toe erg pijnlijk dat dit huidige kabinet, dit zeg ik even, want Henk heeft me echt gevraagd om ook even een activistisch statement te noemen vandaag. Dat is echt gezegd bij de... Klopt. Ja. Dat klopt, hè? Ja. Kijk, hij bevestigt het. Het is nog doodzonde dat dit huidige kabinet heeft besloten om geld van de alfa- en gamma-wetenschappen, en trouwens ook medische wetenschappen, naar beta te verschuiven. Echt jammer. Moet je niet doen. Je moet dat allemaal bekostigen, vinden wij.
Nou, kijk, we komen heel gauw tot die Noam Chomsky in de 20e eeuw nu. In feite is het fascinerend dat Chomsky, die ondertussen al over de 90 is, dat hij als een van de eerste vervolgens de complexiteit van al die natuurlijke talen helemaal probeert te beschrijven op een hele precieze manier. Eigenlijk kun je dat wel zeggen, bijna op een beta, wiskundige manier. Maar opnieuw gaat hij weer uit dat er een soort universele grammatica is. En dat idee stamt dus eigenlijk al uit de 13e eeuw van de modisten. Maar alleen gaat hij dat nog veel systematischer te lijf. En die eenheid in die veelheid van talen geeft ook een directe relevantie aan die dialectologie. Want daar zie je nog veel meer dan in het standaard Nederlands. Al die hele kleine verschillen en die verschuivingen. Omdat het eigenlijk heel lang niet gestandaardiseerd is. Dus er zit ook een risico aan als we het eenmaal gaan standaardiseren. Dat is een bekend verschijnsel. Dan krijg je ineens dat het heel normatief gaat worden. Van zo moet je het uitspreken bij ons in Doetinchem. Zo moet je het uitspreken bij ons in Groningen. Ik zou zeggen, laat vooral het aan de mensen zelf over. Maar de formele behandeling, zeg maar de hele wiskundige, dat noemen we dan hier formeel, behandeling van taal door de taalkundige Noam Chomsky heeft ook geleid tot de computationele taalkunde. Mijn eigen vakgebied, zeg maar. Tenminste daarin waar ik in ben gepromoveerd aan de Universiteit van Amsterdam. De computerlinguïstiek. Met zijn methode kan je echt zeg maar, algoritmes bouwen, software bouwen die automatisch kunnen vertalen. Dat werkt nog niet 100%, maar het werkt elk jaar weer beter. Die zeg maar, automatisch spraak naar schrift kunnen omzetten. Dat is feitelijk voor een heel groot deel te danken aan deze Noam Chomsky. Als we dan heel snel even opsommen wat voor taalkundige ontdekking de wereld hebben veranderd, wat we nu hebben behandeld, dan zien we een indrukwekkende hoeveelheid. En eigenlijk zou ik iedereen willen aanraden dat het altijd goed is om dit in je achterhoofd te houden. Dat je zegt van, als je ooit op een borrel bent, of waar je bent, als mensen ooit vragen wat is nou het nut van het bestuderen van taal of literatuur, daar kom ik nog in de laatste minuut even aan toe. Helaas heb ik mij moet natuurlijk erg concentreren. Dan zie je dat er eigenlijk veel meer is dan mensen vaak weten. En dat heeft ook te maken met het feit dat wij weliswaar de geschiedenis van de natuurwetenschappen af en toe een beetje zeg maar, op tv behandelen, maar heel zelden de geschiedenis van de alfawetenschappen. Vandaar dit overzichtje. Hier heb je nog even een prachtig beknopt overzichtje van de impact van de taalkunde. Maar er zijn net zoveel mooie voorbeelden uit de literatuurwetenschap. Ik zal u niet lastigvallen met allerlei details, maar ik kan u één dingetje noemen. Dus thematische filologie, een lang woord. Dat staat voor stemma, staat opnieuw voor stamboom. Filologie voor het bestuderen van teksten. Het is een deel van een deel. Het is eigenlijk de overkoepelende term van alle letterkunde, van alle literatuurwetenschap. Het idee is dat je een oorspronkelijke tekst, neem een tekst van Homerus of neem een tekst uit ons eigen taalgebied van Vondel, dat je de oorspronkelijke tekst zou kunnen reconstrueren op basis van overgeleverde teksten. En dat kan je doen in de vorm van, ik zal het even maar snel noemen, een stamboom weer opnieuw. Dit zijn de onderliggende manuscripten en die kan je reconstrueren in een stamboom zetten. En daarvan kan je dan zeg maar het archetype, de oorspronkelijke tekst, prachtig reconstrueren aan de hand van overeenkomsten en verschillen. Dames en heren, er zijn nog veel meer mooiere voorbeelden van, hier heb ik iets in het Engels staan, excuses daarvoor. Veel meer mooiere en ook hermeneutische, dat betekent interpretatieve inzichten die de wereld hebben veranderd uit de alfawetenschap. Een voorbeeldje is het, zeg maar, het werk van Gérard Genette, dat is pas onlangs overleden, een literatuurwetenschapper uit Frankrijk. Die maakt een onderscheid, wat dan wordt genoemd focalisatie en narratie, vertelling. Focalisatie is natuurlijk waar hij op focust. Waarmee hij aantoont dat eigenlijk geen enkele tekst neutraal kan zijn. Lange tijd dachten wij dat je wel een tekst kunt schrijven die helemaal objectief is. Die gewoon beschrijft van hoeveel stoelen staan hier, wat voor mensen zijn er. Maar zo gauw je al beschrijft van wat voor soort mensen hier zijn, dan weet je al dat die sprake, dat het perspectief van de verteller, die wordt al meegenomen. Hè? Ik ga heel anders vertellen als ik zelf zeg maar uit Afrika zou komen in plaats van uit Europa. En sinds 2000 heeft UNESCO dit in zich overgenomen. En dan zie je wat een prachtige invloed en ontdekking uit de literatuurwetenschap kan hebben. Namelijk dat altijd verschillende perspectieven moeten worden gegeven in hun documenten. Het mag nooit zo zijn dat er wordt uitgegaan van slechts één perspectief. Ik sla deze even over, maar ik wil deze nog wel even noemen, want ik zag ook dat in het boekje genoemd wordt en gebruik wordt gemaakt van prachtige vertellingen, literatuur, die ook in het Neder-Saxisch bestaat. Maar wist u dat ook allerlei verhalen, vertellingen, soms sprookjes, maar soms hele lange epossen, over de hele wereld, dat die beschreven kunnen worden met een beperkte hoeveelheid motieven. Dat is werk dat al begonnen is in de jaren eind 19e eeuw, begin 20e eeuw, door Vladimir Plok, die naam noem ik hier. Maar ook het werk van de antropoloog Levi Strauss, een Fransman. Die zocht niet alleen naar universele patronen in taal, maar ook naar universele patronen in vertellingen. Fascinerend. Nou, je komt op mijn eind. Ik weet dat ik u best wel
lang heb laten wachten voordat we nu echt over het Neder-Saxisch gaan hebben. Mijn deel over het Neder-Saxisch is vrij kort, want hierna komen allerlei lezingen van echte specialisten. En daarover wil ik niet te veel in hun, zeg maar, in hun gras lopen. Maar bovenal, we hebben natuurlijk laten zien van wat is nou het nut, of wat is nou de impact geweest van de taalkunde en heel even kort ook de letterkunde. Maar bovenal doen we dit omdat het zo prachtig is. Hè? Dat is natuurlijk het mooiste. Het onderzoek naar taal is schitterend. En ik wil nog steeds, die rijkdom, en ik kan het zelf ook nog wel herinneren toen ik eenmaal zelf uit de Achterhoek, uit Liemers, ging studeren in Utrecht, had ik een veel rijker vocabulaire van werkwoorden dan de gemiddelde Utrechtenaar. Het had te maken met het feit dat ik zowel de Neder-Saxische werkwoorden kende als de ABN, hè, wat dan toen nog werd genoemd, mag ik tegenwoordig ook niet meer zeggen. Maar zeg maar, het gewoon standaard Nederlands werkwoord. Maar dat leidde er ook toe dat ik soms foutjes maakte. Ik kan me goed herinneren dat ik in Utrecht, ik was pas een paar dagen op kamers, zei, heb je vandaag ook iemand zo op de deur horen bateren? En ze snapte niet wat het werkwoord bateren was. Ik weet niet of u weet wat bateren is. Nee, ik kan het bonzen. U kunt denken bonzen, ja, maar in de Liemers is dat een volstrekt normaal werkwoord bateren voor bonzen op de deur. Maar dan zie je ook dat het best lastig is om die hele voorzichtige verschuivingen, dus, en ook interferentie tussen taal, die wordt juist heel erg bestudeerd door de dialectologie. En ook daar zie je dat die zoektocht naar de onderliggende principes van taal en vertelpatronen opnieuw naar boven komt. Dus ook het onderzoek naar het Neder-Saxisch grijpt in op alle voorbeelden die ik in mijn lezing heb genoemd. En het is dus van eminent belang om dat te doen. En bovenal, en daarmee wil ik het graag afsluiten, zoals ik al zei, het is toevallig ook nog mijn eigen moedertaal. En dat maakt het erg interessant. Ik dank u. Ik kom ook uit Overijssel. Ik ga zo ook verder in het Nederlands. Maar Overijssel, en het spiekt me geweldig voor alle mensen die niet uit Overijssel komen, maar geen enkele twijfel mogelijk. Overijssel is de belangrijkste provincie voor de Nederlandse dialecten. Ja Henk, dat is zo. Als we kijken naar de mensen, hoe meet je dat? De mensen die aan dialectwetenschap hebben gedaan, de beoefenaren. Joost Hidde, Halbertsma, de man van Fries, Frankisch, Saxisch, predikant in Deventer. Bernard Ribbets, de bedenker van het thematisch woordenboek, waar het Brabants woordenboek, het Limburgs woordenboek, maar ook het Walt, het Overijssels woordenboek, Veluws woordenboek, heeft geboren in Tillichten. Herman Bezoen, Jan die gaat straks wat meer over hem vertellen, geboren in Enschede. Kloeke, niet alleen een geweldig Neder-Saxische voornaam, Gesines, maar ook roots in Zwolle. Zijn voorgeslacht kwam uit Zwolle. Klaas Heroma, de eerste hoogleraar Neder-Saxisch, opgegroeid in Zwolle. Nou, ik kan eindeloos doorgaan, maar ik doe het niet. Ik stop nu even, ik ben niet compleet, maar eentjes, daar wou ik ook wat over vertellen. Eentjes, Kloeke, Heroma, eentjes, ik kan ze in één naam noemen. Alle drie hoogleraar en geen van drieën in Overijssel geboren. Dat is dan weer wegpunt van Overijssel. Eentjes kwam ter wereld nu 100 jaar geleden in Rheine, dus niet eens in Nederland geboren. Ja, wel Overijssel, want vanaf zijn derde levensjaar woonde hij in Vroomshoop. Zijn vader had daar niet een fietsenzaak, maar was elektricien en had was loodgieter daar, een loodgieterzaak. Waren Nederlanders ook toen ze in Rheine woonden. Vroomshoop, middelbare school Almelo, verkorte opleiding als onderwijzer en toen de crisisjaar kwam als kwekeling met akte voor de klasse staan weer in Vroomshoop. Toen naar Zwolle, daar studeerde hij voor de hoofdakte en hij gaf daar les, eerst in het voortgezet onderwijs, later ook in aan de MO-opleiding. En onderwijl studeerde hij aan de School voor Taal en Letterkunde in Den Haag en aan de Rijksuniversiteit in Utrecht. Hij treinde op en neer en hij vertelde een keer op college dat als er dan de trein weer op de terugreis, als hij dan bij Katerveer de brug over het IJssel overstak, dan ging er een gejuich op de coupé. In de coupé, men was weer terug in het vertrouwde Overijssel. Ik weet niet of het helemaal waar was, maar het gaf een beetje aan hoe eentjes tegen Overijssel aankeken.
In Utrecht had hij les van Haringen. Van Haringen was niet een dialectoloog, maar schreef af en toe wel over dialectologische onderwerpen. Bijvoorbeeld over de vervoegde voegwoorden. En toen voor Eentjes de promotie te sprake kwam, toen zei Van Haringen tegen Eentjes: Friese Veen, daar moet je wat aan doen. Dat is nou wel een heel bijzonder dialect. Daar zou je eens naar moeten kijken. Nou, die dissertatie die werd in 1968 verdedigd aan de Universiteit van Münster. Werd alom gezien als een meesterwerk. Hij promoveerde ook summa cum laude. En het leidde er denk ik ook toe dat hij in 1974 de toen overleden, iets eerder overleden Heroma kon opvolgen als hoogleraar in het Neder-Saxisch in Groningen. Nou, dat werk dat bleef hij tot aan zijn emeritaat doen, 10 jaar later. En in al die jaren bleef hij onvermoeibaar de aandacht vestigen op de dialecten en de dialectliteratuur. Bijvoorbeeld Johanna van Buren, daar was hij een groot bewonderaar van, daar schreef hij dan ook over. Maakte anderen graag deelgenoot van zijn kennis. Een heel herkenbare stijl van schrijven, bijvoorbeeld dat boek Dialecten in Nederland. Maar ook voor de radio, de regionale omroep, maar ook de landelijke omroep. Hij werkte mee aan het programma Vonken onder de as, over volksverhalen. En ook in zijn colleges was een geboren verteller. Zonder aantekeningen, maar altijd met de eeuwige sigaret wist hij zijn gehoor 2 uur lang te boeien. Ik kan daarvan meepraten, want het laatste jaar dat Eentjes les gaf, heb ik nog les van hem gehad. Echt een geboren verteller. En eigenlijk ook een beetje in zijn hart denk ik altijd die dorpsonderwijzer uit Vroomshoog geleden. Hij vond het leuk om te vertellen en kennis te delen. Na die academische betrekking verliet hij Groningen. En niet zoals de meeste Groningse hoogleraren die aan het eind van de dienstjaren doen naar Haren of naar Paterswolde. Maar hij ging naar Nieuw-Leusen. Nou ja, Nieuw-Leusen, weer terug naar Overijssel. Eentjes vertelde later, hij had daar een prachtig huis gevonden aan de Vijverlaan. En dat klopt ook. Jan en ik zijn een keer 20 jaar geleden bij hem op bezoek geweest. En bij jullie op bezoek geweest. Een prachtig huis daar aan de Vijverlaan. Niet waar je direct aan denkt bij Nieuw-Leusen. Dan denk ik altijd aan die provinciale weg over de gedempte vaart. Maar Nieuw-Leusen is veel mooier, veel groter. Ja, Gees. Oké. Maar het was denk ik ook een beetje, hij kon weer terug naar Overijssel. Een heel gewone Overijsselse plaats, want dat is Nieuw-Leusen ook nog wel mee. Nou, ben ik door het leven van Eentjes even zijn werk. Ik noemde daar al die genoemde dissertatie. In 1970 verscheen die in druk bij Sasland in Groningen. 1968 verdedigd, 1970 gedrukt, dus ongeveer 50 jaar geleden. Fonologie, morfologie van het Friese Veens en dat wordt dan afgesloten met een overzichtshoofdstuk. En daarin komen alle Oost-Nederlandse dialecten aan bod. En dat is heel taalhistorisch van opzet. Dat heet ook structuurgeschichte. En het gaat dan over verschillende lagen waaruit de Overijsselse taal is opgebouwd. Een beetje gebaseerd op het idee van Heroma. In datzelfde jaar 1970 schreef hij dat boek Geschiedenis van Overijssel. Had het over de stratigrafie van de Overijsselse volkstaal. Taal opgebouwd uit verschillende lagen. En ik laat dat even zien. Heel kort samengevat. Hoe is dat opgebouwd? Nou, rond het jaar 0 was er eigenlijk in heel Noordoost-Nederland nog één algemene taal, het gemeen Germaans. En dat zo ergens voor 800 moet dat opgesplitst zijn in een Noordtaal en een Zuidtaal. Zo noemt Heroma dat, zo noemt Eentjes dat ook. En zo rond 800 dan die zuidelijke helft van de Noordtaal die raakt onder invloed van het Frankisch, de Frankisering, dan verandert die taal nogal. En rond 1200 dan komt er een grote expansie, wordt er verondersteld in de taal, uit Westfalen, uit het oosten in ieder geval, rond 1600 vanuit net de andere kant de Hollandse expansie. Ik ga op die laatste 2 lagen wil ik even wat verder ingaan. Westfaalse expansie, het idee is voor het eerst geopperd door Heroma. En Eentjes onderbouwt dat idee van Heroma met materiaal in zijn dissertatie over Friese Veen. Hij zegt ook, ja, in Friese Veen daar kun je eigenlijk die sporen van dat Westfaals nog
het best bestuderen, want dat heeft die oude Westfaalse vormen nog het best bewaard. Hij doet dat wel in zijn boek uitsluitend met taalmateriaal. En ik vroeg mij af, al lezende, van is het ook mogelijk om op andere manieren iets te vinden van, ja, heeft er rond 1200 nou een soort expansie plaatsgevonden vanuit het oosten, vanuit Westfalen, wat je nu Duitsland zou noemen, naar Nederland, naar Oost-Nederland, naar Overijssel. En toen ging ik lezen en toen kwam ik een boek tegen. Stedenatlas, vorig jaar verschenen Stedenatlas van Jacob van Deventer. En daar heruitgave van oude kaarten en daar staat een commentaar bij. En ik citeer nu even het commentaar dat over de kaart dat bij de kaart van Kampen staat. Stadswording van Kampen is een van de meest raadselachtige van de lage landen. 1227 duikt het voor de eerste keer op in een schriftelijke bron. Uit de opgraving de boven of Sint-Nicolaaskerk blijkt dat eind van de 12e eeuw men begonnen was met de bouw van een indrukwekkende tufstenen kerk. En die kerk kreeg een koor in de vorm van een klaverblad, wat in deze contraien uitzondering vormde. Maar wat lijkt te wijzen op Keulse invloed. In die aartsbisschoppelijke stad in het Rijnland was namelijk een hele reeks kerken met een klaverbladkoor opgetrokken. De eerste sporen van de nederzetting in Kampen, dit is nog steeds uit dat commentaar uit de vorig jaar verschenen Stedenatlas. Omgeving van de Bovenkerk, eveneens 12e eeuw en tegen het eind van de 13e eeuw heel snel een van de belangrijkste handelssteden in het noorden, voorzien van een stadsmuur en een vestiging. Deze bliksemcarrière doet vermoeden dat achter de opkomst van Kampen een zeer gerichte organisatie door een persoon of een groep van personen moet worden gezocht. Bijvoorbeeld kooplieden die, gelet op de opvallende vorm van de tufstenen voorganger van de Bovenkerk, misschien uit het Rijnland afkomstig zijn. Nee. Rijnland, Westfalen, tegenwoordig is dat één land eigenlijk, Noord-Westfalen. Maar er zit dus inderdaad wel wat in dat idee dat Westfaals, dat er Westfaalse expansie is geweest uit Noord-Rijn. Westfalen zal ik dan maar zeggen, waar het precies vandaan komt, dat weten we niet. We zitten natuurlijk in een tijd dat er slecht gedocumenteerd werd. Hoewel het grappige is, ik ging er vanochtend nog even nakijken. Ik meld er toch even, Nanninga Uiterwijk, de archivaris van Kampen, schreef in 1893 al, Kampen heeft geen oorspronkelijke bevolking. En de eerste plaats die noemt waar mensen vandaan komen is Keulen. Bijzonder. Hè? Dus nou, dan die Hollandse expansie. Nee, ik moet even terug, dit is nog de Hollandse expansie, dat noemde ik dan, dat was van Kloeke, het idee. En daar zit eigenlijk het idee dat waar in bijvoorbeeld een deel van Overijssel de oude vorm hoes, die nog in het Germaans zit, vervangen is door huus, of nog westelijke us, in ieder geval door het u-klank. En dat idee, dat komt, zegt Kloeke, dat is Hollandse expansie, prestige van Holland, waardoor een deel van Overijssel, eigenlijk ook het protestantse deel van Overijssel, een vorm overneemt die niet oorspronkelijk uit Overijssel komt, maar net van de andere kant uit het westen. En daar is het merkwaardige dat Kloeke, die onderbouwt dat in tegenstelling tot die Westfaalse expansie met enorm veel materiaal. Je ziet, per plaats heeft hij bekeken hoeveel protestanten er woonden, of wanneer het tot het protestantisme is overgegaan, wanneer het in staatse handen is gevallen. En dus heel veel nadruk op de maatschappelijke factoren. Later ook Van Renen heeft daarop voortgebouwd. Die liet zien dat er is één plaats in Twente, moet ik even denken welke het is, waar ze ook huus zeggen. Of waar ze hoes zeggen. Den Ham, ja. En dat was omdat de predikant daar buitengewoon gelegd lag bij zijn kudde. Dus die nam niet over wat hij van de preekstoel zei. Nou, samenhang in ieder geval, dat was Kloeke. Kloeke wordt beschouwd, dus, ik had het over sociolinguïstiek. Kloeke wordt beschouwd als de eerste sociolinguïst in het Nederlandse taalgebied. En over sociolinguïstiek gaat ook dat 5e hoofdstuk van dat boekje Neder-Saxisch in een notendop. Daar ga ik dan nu naartoe. En
dat 5e hoofdstuk, dat gaat wel, en dat geldt voor eigenlijk al het sociolinguïstisch onderzoek, vooral over de hedendaagse tijd. Hè. Hoe verandert het dialect onder invloed van maatschappelijke factoren als industrialisatie, opkomst van radio en televisie, voortgezette deelname, stijgende deelname aan het voortgezet onderwijs, al media. Nou, daar geven we dan verschillende voorbeelden van die vernederlandsing. Het dialect verandert, maar opvallend ook dat het dialect steeds minder gesproken wordt. Een paar jaar geleden hadden we een stagiair op de IJsselacademie, Johan van der Boom, en die onderzocht hoe dat nu zit bij middelbare scholieren in Overijssel en Schikbied. Nog maar 11% van de middelbare scholieren gaf zelf aan dialect te spreken, wel eens dialect te spreken. En dan vraag je nog af van wat voor dialect dat dan is. Nou, 11%, 2017. Nou keer ik weer even terug naar 1970, 68, 70. Die tijd, de tijd van het proefschrift van Entjes. In dat jaar bezocht ik zelf de lagere school in een Overijsselse plaats. Die ook met de V begint. Niet Frieseveen, niet Vroomschool, maar Vollenhoven. En daarover heb ik een stukje geschreven, ook in Neder-Saxisch en de notendop. En mijn eigen herinnering, de taalsituatie op schoolplein staat me nog vrij helder voor de geest. Iedereen die sprak de streektaal, dus Venno zeiden wij. Ook degene die dat van huis uit niet geleerd hadden. En dat was ik. Maar ja, je leerde dat eigenlijk vanzelf. Iedereen om je heen. Ik ben dus een T2-leerder, dialect als tweede taal. Maar op die leeftijd leer je dat moeiteloos. En ja, je had je ook maar aan te passen. Hè. De mensen die dachten niet van, nou, die spreekt geen dialect. Dus je leert dat. Hè. En op die leeftijd leer je ook echt alle talen moeiteloos spreken. Dus ook dat dialect. Hè. Dus ik weet nog vrij goed, we hebben het over de situatie van 50 jaar geleden. Iedereen 100% dialect. En dan moet je nu dus komen, dan zijn we 50 jaar verder en nog maar 11% middelbare school spreekt het dialect. Nou, en toen heb ik geschreven, bij zo'n verandering in de plaatselijke taalsituatie past eigenlijk maar één woord, een aardverschuiving. En ik denk dat we daar ons niet eens altijd bewust van zijn, wat een enorme verandering. Ja, nu komt dat bewustzijn. Hè? En daar danken wij denk ik ook dat convenant aan en ook zo'n boekje als we raken ons wel bewust van wat we eigenlijk kwijtgeraakt zijn. In 1970 denk ik dat niemand dat nog eigenlijk in de gaten had, dat het zo snel... Als iedereen dialect spreekt, kun je niet voorstellen dat dat dialect op een gegeven moment zal verdwijnen. Als ik nu zeg, over 50 jaar praten wij allemaal Engels, daar gelooft niemand mij. Ik geloof mezelf ook niet, maar zo moet zo'n opmerking van een dialect zou wel eens kunnen verdwijnen, aangekomen zijn in een wereld die 100% dialectalig was. Nou, ik heb daar dus aan dat plaatje van zo net iets toegevoegd. En u ziet vernederlandsing rond 2000. Ja, het zet natuurlijk wel eerder in. Maar werkelijk die cascade, dat verdwijnen van dat dialect. Ik vind dat toch iets van de laatste decennia. Heel merkwaardig. Kijk, Westfaalse expansie uit het oosten. Frankisch is eigenlijk de beweging van zuid naar noord. Hollandse expansie uit het westen. Vernederlandsing, het komt van alle kanten aan. Nou. Dat maakt denk ik het belang van documentatie van het dialect, onderzoek van dialect, verspreiden van dialecten, het werd al genoemd, onderwijs. Dat maakt het alleen maar des te groter. Eerlijk gezegd vermoed ik toch dat Entjes die een groot deel van zijn leven wijden aan de onderzoek en documentatie, verspreiding van kennis over dialecten, heel erg tevreden zou zijn geweest met het boek Neder-Saxisch in de notendop. Dank u voor uw aandacht. De rest wil ik in het Nederlands doen als jullie dat niet erg vindt. En dat wil ik doen. Wat ik doen? Dat doe ik zo even, hoor. Geen probleem mee. Maar wat ik doe onder een wat provocerende titel. Nou, wie kijkt wel wat wordt aan het einde. Maar moet je echt tot het einde blijven volhouden. Ik heb vanmorgen geoefend. Ik had precies in het kwartier rennen. Maar ik ben nu een stukje er wat kwijt. Dus ik ga direct beginnen. In 1938 promoveerde Herman Lambertus Bezoen, net al even door Harry genoemd,
aan de Universiteit van Amsterdam op het proefschrift Klank en vormleer van het dialect der gemeente Enschede. Een studie van de Twentse streektaalvarianten van zijn geboorteplaats Enschede. Ik hoorde net Boekelo, maar... Ja, hij komt uit Boekelo. Ja, maar ik heb overal gelezen dat hij... ik heb overal gelezen dat hij uit Enschede komt, of dat door in elk geval geboren is. Maar, zoek u verder uit. En de omringende dorpen. Wie hebt er niet bierwijs? Nou, een mooie dia van zijn proefschrift. Voor Bezoen was de studie van streektalen een zaak van groot belang, zoals mag blijken uit een van de stellingen bij zijn proefschrift. Ik citeer. De bestudering der gesproken taal is voor de taalkundige scholing van zo groot gewicht dat de student in de Nederlandse letteren verplicht diende te worden enige weken lang een dialect te observeren om een verslag over uit te brengen. Bezoens verblijf in Indonesië werd afgesloten met een 4 jaar durende opsluiting in een Japans interneringskamp. Toen hij in 1946 met zijn gezin werd herenigd, vernam hij dat zijn vrouw, die in een ander kamp had gezeten, al die tijd een kistje met papieren had bewaard. Daarin zat onder andere het handschrift van zijn werk Taal en Volk van Twente. Bezoens dissertatie wordt tot de belangrijkste dialectmonografieën gerekend. Van nog groter belang wordt zijn Taal en Volk van Twente geacht, dat in 1948 bij Van Gorkum verscheen. Bravo, daar is die. Uit dit werk, ja, dat is een mooie poster. Uit dit werk, dat voor alle Twentenaren bedoeld was, blijkt opnieuw zijn diepe kennis van het Twents, maar ook komt uit dit werk weer het grote belang naar voren dat hij hechtte aan de kennis van de streektaal. Nu vooral ook in de onlosmakelijke samenhang met het volksleven. Hij maakte zich boos over de scholen. Hij zegt erover, de volkstaal en daarmee het volksleven te leren kennen, het is de moeite volop waard. En toch moest het lagere en middelbare onderwijs daarin tekortschieten. Verderop zegt hij, zal ik dwaas van u wezen, zo gij uw zoon lief van de HBS gedurende zijn zomervakantie bij een boer in de kost legde om het hooi te helpen binnenhalen? Ongezond is het niet. En hij leert mensen kennen en dieren en taal. Ja, ja. Overigens was Bezoen ook fel gekant tegen het mengtaaltje dat hij vaak hoorde. Ja. Een Nederlands dat met allerlei Twentse eigenaardigheden vermengd was. En dat, om met Bezoens woorden te spreken, evenzeer de pit van het Nederlands als de smeuigheid van het dialect ontbeert. Van Bezoen is bekend dat hij als jongen rondzwierf door het Twentse land en daar de volkstaal en het volksleven in zich opnam. Het is mogelijk dat hij in die jaren de zin optekenen waarmee hij Taal en Volk van Twente laat beginnen. Nou, veel mensen kennen denk ik wel dat begin. Zo hier spreekt, dat is een verbaste Duits. Hou dat even vast. Ze kwamen uit de mond van een timmerman die de jonge Bezoen toesprak. Jaren later kon hij zich er blijkbaar nog over opwinden. Het waren voor hem onvergetelijke en eigenlijk onvergeeflijke woorden. Die laatste kwalificatie is natuurlijk wel een beetje overdreven. Hoe had de beste man moeten weten dat het Twents een verzameling streektalen is die deel uitmaken van het Neder-Saxisch? Dat weer is voortgekomen uit het Oud-Saxisch, dat binnen het Oud-West-Germaans zusje is van het Oud-Engels en Oud-Fries, maar ook van het Oud-Nederlands en het Oud-Duits. Dit is overigens ook wat Bezoen verderop in het betreffende hoofdstuk uiteenzet. Het zal de standaardtaal die de Oud-Duitse streektalen hebben opgeleverd zijn geweest, die de timmerman als basis van het Twents heeft willen zien. 100 jaar later, maak even een sprong in de tijd, sprak ik zelf een Twentenaar. Kunt me vaker voor. Een Twentenaar die de Willem Hietbrink-theorie leek aan te hangen. Ja, weten. Toen hij mij voorhield dat dialecten toch eigenlijk verbasteringen zijn van het Nederlands. De kortste weg die men bij dit soort confrontaties kan volgen is, enigszins kort door de bocht, te benadrukken dat het Nederlands een bijgeschaafd Amsterdams is. Met regels die nooit in de taal zelf hebben gezeten. Of in de woorden van Hendrik Entjes, de grondslag van het Nederlands is het verfijnde Hollands van Amsterdam uit de 16e eeuw. Uit het voorgaande kan worden opgemaakt hoe scherp Bezoen het wezen en de waarde zag van onze streektalen. Wat daarbij duidelijk naar voren komt is de negatieve taalattitude van de streektaalgebruiker zelf. Die voelt zich weliswaar als een vis in het water als hij in die taal kan praten met anderen. Met mensen die hij niet kent en die bij de eerste ontmoeting dezelfde taal blijken te spreken, wordt meteen een goede band gevoeld. Iedereen zal het kennen. Het positieve taalgevoel moet ik zeggen, is er dus wel, maar de positieve taalattitude is ver te zoeken.
Welke ouders van wie de ene ouder de streektaal beheerst of die beiden de streektaal beheersen, leren hun kinderen bewust die taal naast het standaard Nederlands? Waarom spreekt mijn eigen moeder altijd Sallands, maar bidt zij in het Nederlands? Het heeft te maken met de afwezigheid van inzicht in het wezen van de streektaal en van de interesse in de waarde ervan. Die moedertaal wordt door velen gezien als een communicatiemiddel zonder enige sociale status. Een medium voor het gewone volk en de waarde als cultureel verschijnsel wordt niet herkend. Harry had het al over zijn jeugd in Vollenhoven. De streektaal was vroeger een vanzelfsprekendheid. Ik kan precies hetzelfde voorbeeld geven voor het Hellendoorns. Een vanzelfsprekendheid, maar vaak ook niet meer dan dat. Wat wezen en waarde van de eigen taal betrof, die zo belangrijk zijn voor de taalattitude, stonden de streektalen er vroeger niet beter voor. Het is in dit verband goed om nu de lijn door te trekken naar de taalgeleerde Hendrik Eintjes. Hij was 11 jaar jonger dan Bezoen en zijn eerste wetenschappelijke publicaties verschenen in de eerste helft van de jaren 50. De tijd waarin een noodlottig ongeval een einde maakte aan het leven van Herman Bezoen. Zelf heb ik nooit les of colleges van Eintjes gehad. Toen ik MOA Nederlands studeerde aan de Noordelijke Leergangen te Zwolle, dat is hier, was hij studieleider bij de opleiding MOB Nederlands. En ik verkneukelde mij bij de gedachte dat ik straks college bij hem zou volgen. Toen ik echter aan mijn studie voor de MOB-akte begon, was hij daar al niet meer. Wel kreeg ik daar in Zwolle een docent die niet in het rijtje bij Bezoen en Eintjes mag ontbreken vanwege zijn betekenis voor het Neder-Saxisch. Hij liet mij zien hoe ik die verkleinwoorden in het Hellendoorns moest aanpakken. Hielp mij met mijn eerste wetenschappelijke publicatie. Die ging over meervoudsvorming, ook in het Hellendoorns, en die mij later op het goede spoor zette voor verdere studie. Ik heb het over Henk Bloemhoff. Geen colleges dus van Hendrik Eintjes, maar ik kende hem wel van zijn wetenschappelijke werk. Enkele jaren na zijn dissertatie, waarover we straks komen te spreken, publiceerde Eintjes in 1974, Harry noemde het al, het bewonderenswaardige Dialecten in Nederland, waaruit ik net al heel kort eventjes citeerde. Hier een dia. Dit werk begint met de woorden: dialecten zijn tekenen van tegenspraak geworden. Voor de een zijn zij maar gestamelde uitingen van meer of minder zwakke geesten, voor de ander talen met oorspronkelijke zeggingskracht, waarmerk van gezond geestelijk leven. We zien hier niet alleen dat Eintjes, net als Bezoen, een voortreffelijk stylist is, maar in de woorden die volgen om die tegenspraak verder te duiden, zien we ook een wetenschapper aan het woord die niet alleen haarscherp die tegenstellingen weet aan te geven, maar ook uitstekend kan laten zien hoe ingewikkeld de discussie is over de vraag wat nu het verschil tussen dialect en taal is. Hoe kernachtig weet hij in dit boek zijn visie daarop te verwoorden. Ik citeer: het onderscheid tussen taal en dialect blijkt een emotioneel geladen probleem van taalbeschouwers te zijn. Historisch taalkundigen, die heel goed weten waarover zij het hebben, ondervinden er toch maar weinig last van. In hun kring heten Nederlands, Engels, Duits nu eens Germaanse talen, dan weer Germaanse dialecten. Voor hen bestaat een emotionele binding met deze terminologie nauwelijks. Ook heeft Eintjes, net als Bezoen, aandacht voor de tweetalige leerling, die op school komt met een andere moedertaal dan het Nederlands. Daarmee belicht Eintjes in dit werk het fenomeen streektaal in al zijn facetten. Om nog even terug te komen op de al genoemde taalattitude. Deze wordt in zijn boek voortreffelijk geïllustreerd aan de hand van de reacties van streektaalgebruikers op godsdienstoefeningen in de streektaal. Waar mensen zowel negatief als positief met ontroering op reageren. Wint bij die tweede groep het taalgevoel het weer van die taalattitude of ligt het wat ingewikkelder? In elk geval denk ik dat Eintjes gelijk heeft als hij zegt dat gewenning hier een belangrijke rol speelt. Zelf denk ik dat ook voorlichting veel kan bijdragen aan die positieve taalattitude. Hopelijk zal het Neder-Saxisch in een notendop hier een rol gaan vervullen. Op Wikipedia staat geschreven dat het Sallands wordt gesproken in het historische Salland. Met uitzondering van onder meer Hellendoorn. Dat nauwe banden zou hebben met Twente en waar het dialect meer Twents dan Sallands klinkt. Raalte ligt, zo lezen we verder, bij benadering midden in het Sallandse taalgebied. Voor het kopje, dat boven de 8 taalvormen staat geschreven, kan men voor Raalte echter evengoed Hellendoorn invullen. Wat overigens evenzeer geldt voor Dalfsen en Ommen. Bovendien heeft het Hellendoorns een systeem van verkleinwoordvorming met de voor het Sallands typerende i-klank in de uitgangen. Het is niet voor niets dat altijd wordt gezegd dat bij raadpleging van Wikipedia een kritisch oog niet mag ontbreken. Interessant is nu om bij het onderwerp verkleinwoordvorming weer naar Hendrik Eintjes te gaan. Zoals Harry al aangaf,
Eentjes promoveerde op een briljante studie van het Friese Veens. Daar is die. Frieseveen ligt in Twente en over het Friese Veens zegt dezelfde Wikipedia dat het een aparte plaats inneemt binnen het Neder-Saxisch. Ik citeer, daar het zozeer van het Twents afwijkt dat het daar nauwelijks toe gerekend wordt. Nu ben ik wel zo verstandig om niet in te gaan op de vraag of het Friese Veens wel Twents is. En misschien deed de titel van de lezer anders vermoeden. Maar om wat olie op het vuur te gooien, dat is altijd wel leuk, wil ik nu even naar de verkleinwoordvorm in het Friese Veens. En daarbij deze bijzondere streektaal vergelijken met het Twents en het Sallandse Hellendoorns. Nu komen er wat taalfeiten. Eindjes bespreekt in zijn dissertatie 4 verkleiningsuitgangen voor het Friese Veens. In, tien, gien en uggien. Ik denk dat het is in, tien, gien en uggien, maar het andere lezen wat makkelijker. Op deze dia, links van mij, zien we voorbeelden met uitgang in. Er moet hier wel bijgezet worden dat het Twents met al zijn varianten hier en daar wel variatie vertoont bij zowel de verkleiningsuitgangen als de omlautklinkers van de verkleinwoorden. Nou ja, wat we dus zien hier, dat is dat het Friese Veens, net als het Hellendoorns, Friese Veens ligt in Twente, Hellendoorn ligt in Salland, allemaal in hebben bij deze naamwoorden. En dat de Twents hier kun neemt of jun, als kun ook nog. Dus dat is het eerste verschil dat ik wil aanstippen. Nou, jullie vermoeden waarschijnlijk al dat ik nu de andere verkleiningsuitgangen ook langs sta. Dat klopt. Meteen naar de uitgang 10. En dan krijg je daar een vergelijkbaar beeld. Hier weer, verkeerde knopje. Dan moet ik wel een goede knopje hebben. Knapie. Hier zien we weer het Friese Veens en het Hellendoorns. Friese Veen in Twente, Hellendoorn in Salland. 10 bij deze grondvormen, zelfstandige naamwoorden. En het Twents heeft weer de vorm met e. Nou, dat is mooi. Dan gaan we naar het volgende suffix, zoals dat heet. Hier neemt de Twents weer de kun als uitgang, overal. En waar de Friese Veens en het Hellendoorns gien of uggien hebben. In het kort kunnen we dus zeggen dat het Friese Veens zich cruciaal onderscheidt van het Twents met de verkleiningsuitgangen. Met het Hellendoorns komt het Friese Veens dus overeen dat het ook kiest voor de Sallandse varianten met i-klank. Toch hebben juist het Friese Veens en het Twents gemeenschappelijk dat ze geen verkleiningsuitgang hebben die met een p begint. Nou, dat laten de voorbeelden in de volgende dia zien. Nou, bekijk het maar even. Friese Veens heeft hier beumti, helmti, warmti. Het Twents heeft, ja, hoe kan het ook anders, weer kun. Maar het Hellendoorns heeft pien, dus beumpi, helmpi en warmpi. Nu gaan het Friese Veens en het Hellendoorns, die tot nu toe gezamenlijk optrokken tegen het Twents, uit elkaar. Of toch niet? Hier lijken het Friese Veens en het Sallands toch meer op elkaar dan je zou denken. Ik vermoed dat we bij deze vormen in het Friese Veens een ouder stadium weerspiegeld zien. Eindjes merkt bij deze voorbeeld het volgende op. Die Endung Pin, die in de nachbare Mundarten nach M oder ME erscheint, wenn ein langer Vokal oder Diphthong vorangeht, hat sie in der Mundart von Friese Veen also nicht gebildet. Hij wijst vervolgens op de vroege schrijfwijze in het Friese Veens met een P tussen de M en de T. Daim, daimtien. Ik spreek het wat overdreven. Daimtien. En dus niet daim, daimtien. Daarbij is in de spelling de T echter nooit verdwenen. Mogen we dan aannemen dat de Sallandse varianten een stap verder zijn gegaan en die T wel hebben laten vallen? Dus beumtien wordt dan beumpien. Dus een stap verder. Zodat de pien-variant kon ontstaan. Nou, mij lijkt van wel. Overigens heeft het Hellendoorns naast Bessenpie de variant Bessentien. Dus dat laat al zien dat dit wel eens die tweede dan de oudere vorm is. Er komt dan eerst een P tussen en die T valt er dan uit. Maar in de Friese Veens blijft de schrijfwijze met T bestaan. Friese Veen ligt dan wel in Twente, maar de verkleinwoordvorming in de Friese Veens gaat dus wel heel erg op zijn Sallands.
Oké. Beste mensen, mijn naam is Philomena Bloemhof. Ik heb heel lang op de IJsselacademie gewerkt en ik ben nu met pensioen. Maar ik doe toch nu en dan nog wel eens wat. Dus heb ik meegewerkt aan het boek. Mijn verhaal, geachte aanwezige beste Marjan, gaat niet alleen over eendjes, het gaat ook over het Neder-Saxisch Instituut. Want ik hink ook op twee gedachten. Het gaat over onderzoek en het gaat over de professor Entjes. Ik wil een beeld schetsen van de omgeving waarin ik voor het eerst met professor Entjes te maken had. Toen hij hoogleraar was aan het Neder-Saxisch Instituut. En aan het slot wil ik wat vertellen over de contacten die ik met hem had in de tijd dat hij al met pensioen was en in Nieuw-Leuzen woonde. Daartussenin zal het vooral gaan over mijn eigen ervaringen met de mensen van het Neder-Saxisch Instituut. Het instituut waar tot in deze eeuw het Neder-Saxisch wetenschappelijk werd bestudeerd. En dat ook voor onze regio veel betekende. In hoofdstuk 6 uit ons boek, De Notendop, wordt verteld wat daar zo al aan onderzoek werd gedaan. De eerste periode waarin ik te maken had met professor Entjes en het Neder-Saxisch Instituut was in de jaren 1976 tot 1978. Toen ik als doctoraalstudent Nederlandse taal en letterkunde op het Neder-Saxisch Instituut terecht kwam, omdat ik als een van mijn bijvakken Neder-Saxisch had gekozen. Wij moesten destijds voor een bijvak colleges lopen en een tentamen doen of een werkstuk schrijven. Omdat ik dat laatste graag wilde doen, kwam ik al snel in de rijk geoutilleerde bibliotheek van het Neder-Saxisch Instituut terecht. Dat is dus het instituut, de voordeur. In de kleine bibliotheek bestonden behalve zeer veel boeken nog een paar tafels en stoelen en bijna altijd zat daar de heer B. Dijkmeijer, door de Groningers genoemd B. Diekmaier. Een amabele oudere Groninger die met de Bargoense woorden in het Winsschoters bezig was. Hij werkte daaraan onder leiding van professor Entjes. Behalve hij en ik kwamen ook wel eens anderen in de bibliotheek, maar de wetenschappelijke medewerkers hadden de boeken die ze veel gebruikten op hun kamer staan. Met koffietijd mochten wij wel bij hen en bij hun assistenten aanschuiven. Geert Cox, die met twee assistenten aan het Drentse woordenboek werkte. Volkskundige Jurjen van der Kooi, die toen nog aan het Fries Instituut werkte, maar op het Neder-Saxisch een kamer had. Historicus Pieter Boekholt. Naamkundige Rudy Ebeling, waar staat Ebeling? Daar. En Jan Wieringa, daar, die man met de baard, die samen met Ebeling aan de Drentse veldnamen werkte. En Fokko Veldman, de man die bezig was met Groningse taal en cultuur. En dit is B. Diekmaier. Ik sprak Ebeling, Boekholt en Cox. Ja, hiervoor zitten, dat heb ik nog mevrouw Eentjes en meneer Eentjes. En Monica en meneer Rabelier, was ook al heel vaak op het instituut. Dit is de secretaresse Marietje. Maar deze foto is gemaakt ter ere van het 60ste verjaardag van professor Entjes. In die tijd was ik de studentassistent, dus ik hoorde daar niet bij. Ik sprak Ebeling en Boekholt en Cox nooit met hun voornaam aan. Ik kwam immers pas kijken. Fokko Veldman en Jurjen van der Kooi wel, waarschijnlijk omdat ze wat jonger waren. Het was een levendige boel op het instituut in die jaren, maar ik herinner me niet dat professor Entjes met zijn medewerkers koffie dronk. Ik sprak hem daardoor ook niet veel. In die tijd moest ik bij hem college inleiding in de dialectologie gevolgd hebben. Tot mijn schande herinner ik me daarvan alleen het grijze boekje, het grijze boekje van Jan Goossens. Dit boek dus. En nu denk ik, waarom heb ik toen niet beter opgelet? Ook herinner ik me nog de bijeenkomsten van de studentenwerkgroep dialectliteratuur in de collegezaal van het instituut. In de groep zaten onder andere de later bekend geworden literaire persoonlijkheden Martin Koster, Tom Kolkman in het midden en Jannie Bakker, die hier aanwezig is, heel leuk. Vooral met Jannie zou ik later op de IJsselacademie nog veel contact hebben. De werkgroep werd niet geleid door professor Entjes, die overigens buitengewoon boeiend kon vertellen over streektalliteratuur, maar door zijn medewerker Fokko Veldman. Het meeste heb ik in die jaren trouwens geleerd toen ik een scriptie over de toponymie van het Stellingwerfse dorp Nijlpa ging schrijven. Door het puzzelen en zoeken in de namenlexicons in de bibliotheek en op de kamer van Rudy Ebeling, die me wegwijs maakte in zijn vak, de naamkunde. Uiteindelijk werd in 1978 de scriptie goed.
ook voor publicatie in de 3-maandelijkse bladen, het huisorgaan van het instituut. Ja. Alzo kon ik dan in juni van dat jaar door Entjes een briefje laten tekenen waaruit bleek dat ik aan de eisen voor het bijvak Saxisch, oftewel Lingua Saxonia, had voldaan. Dat ophalen van dat briefje herinner ik me nog goed. Het was juni en ik wilde voor de zomer nog afstuderen. Maar daar had ik het briefje voor Entjes voor nodig. Maar telkens als ik op het instituut kwam, was hij er niet. En secretaresse Marietje wist ook niet precies wanneer hij dan er wel zou zijn. Ik heb uiteindelijk op een dag waarvan men wist dat hij langs zou komen, net zo lang voor de deur van zijn kamer gestaan tot hij kwam. Mij zag en allervriendelijkst als altijd een handtekening zetten. We springen verder in de tijd. Er was een tijdelijke vacature vanwege de ziekte van Fokko Veldman, de man die het Gronings deed. Ze wilden mij op het instituut wel hebben ter vervanging en ze hadden een leuke klus voor mij. De taalatlas van Oost-Nederland en aangrenzende gebieden, de TONAG, een groot project van wijlen professor Heroma, was nog steeds niet af. Er lag nog materiaal voor de 4e aflevering. Ik werd belast met het schrijven van de toelichtende teksten bij de 10 woordkaarten. Het commentaar noemde men dat. Ik zette mijn tanden erin en kon na een half jaar, toen Veldman weer terugkwam, de voorlopige tekst van de commentaren leveren. Maar van publicatie van de 4e aflevering van de TONAG is het uiteindelijk toch niet meer gekomen. Het was eerlijk gezegd ook toen al, begin jaren 80, een beetje passé om de variatie in klank en woordvormen in kaart te brengen op de manier zoals Heroma dat, namelijk helemaal gestuurd door zijn theorie aangaande de Westfaalse expansie. Ik schreef in mijn verantwoording bij de commentaren in 1981 zelfs onomwonden en terugkijkend nogal eigenwijs, gezien de huidige ontwikkelingen in de taalkunde, waarbij expansietheorieën slechts een marginale rol spelen, maar bovendien sterk ter discussie staan, leek het me niet verantwoord meer dan incidenteel de expansietheorieën van Heroma en Verster als verklaringsprincipe te hanteren. Tja, zo keken wij jongeren in de tijd van de generatieve taalkunde er allemaal tegenaan. Wat in die tijd nog wel als atlas verscheen, was het laatste deel van de reeks Nederlandse dialectatlassen, van de hand van professor Entjes. Dat laatste deel betreft Zuid-Drenthe en Noord-Overijssel. Het exemplaar dat u hier ziet, ligt aan de Noordmaat in Oosterwolde. Henk en ik hebben het met heel veel andere interessante boeken een paar jaar geleden van Marian Entjes. Per abuis staat overigens in hoofdstuk 6 van de Neutendoppen dat het laatste deel verscheen in 1976. Misschien wilt u dat op pagina 116 even veranderen in 1982. In de tijd dat ik bij de IJsselacademie werkte heb ik heel veel aan die atlas gehad. De minutieuze wijze waarop Entjes in fonetisch schrift de uitspraak van de informanten heeft weergegeven, het uitgebreide netwerk van plaatsen, met bijna altijd meer dan 1 informant per plaats, het uitgangspunt om het materiaal simpelweg op de kaart te zetten zonder te interpreteren, het dus helemaal voor zichzelf te laten spreken, dat sprak mij erg aan. Nadat ik in 1981 naar de IJsselacademie in Kampen was vertrokken, bleef het contact met het Neder-Saxisch Instituut hartelijk en is het voor ons werk steeds waardevol gebleken. De IJsselacademie profileerde zich vanaf het begin ook als onderzoeksinstituut en wel naar het voorbeeld van de Frieske Academie, maar hoeveel kleiner was het? Het moest zich redden met een minimum aan middelen. Het leek prachtig toen ik daar een aanstelling kreeg in 1981. Mijn partner Henk had als wetenschappelijk medewerker van de IJsselacademie veel taalmateriaal verzameld in tientallen plaatsen in de regio. Bij zijn aanstelling in 1978 was professor Entjes overigens actief betrokken geweest. En ook op andere wijze trad Entjes in de beginfase van de IJsselacademie voor het voetlicht. Tijdens de eerste jaarvergadering van de academie sprak hij over het belang van het taalkundig onderzoek in de regio. In 1981 had Henk een nieuwe baan gekregen en er was wel geld voor zijn opvolging. Misschien kon ik dat verzamelde taalmateriaal wel gaan bestuderen en erover publiceren. Een mooie opdracht, alleen het moest wel binnen een aanstelling van 11 uur. Later kwamen er een paar uur bij. Al heel snel kwam er ook veel werk bij. Redactielid van ons huisorgaan, vragen over taal beantwoorden, de streektaalliteratuur stimuleren. Toen zich de gelegenheid voordeed om de volksverhalen van het actieve IJsselacademielid Kluisinut Zalk te gaan uitgeven, heb ik volkskundige Jurjen van der Kooi van het Neder-Saxisch Instituut benaderd voor advies.
Hij bood aan om de klus samen te klaren. Het kwam erop neer dat wij samen, niet in deze huifkar of zo, maar wel in de auto, verschillende keren naar Kluizing reisden om haar verhalen op de band op te nemen. En dat Jurjen de verhalen later van een toelichting voorzag, terwijl ik iets over de taal van de verstelster schreef. De Spokende Kleedwagen, zo heette de uitgave, is door die samenwerking in volkskundig opzicht een bijzonder waardevol boek. En als het om het uitgeven van naamkundig werk ging, met name bij de eerste publicaties van Dirk Otten over de plaats- en terreinnamen van de Veluwe, vonden we Rudy Ebeling, de naamkundige van het Neder-Saxisch Instituut, altijd bereid om mee te lezen en te beoordelen. In 1984 werd professor Entjes door Herman Niebaum. Hij was bereid ons van zijn kennis gebruik te laten maken. Dat bleek onder andere toen we zo rond 2008 de uitgave van een bijzonder 17e eeuws medisch aantekeningenboek ter hand namen. De Thesaurus van Gramsbergen genoemd. We wisten van zijn expertise op het gebied van de grensdialect. En we vroegen hem of hij aan de hand van de geschreven taal zou kunnen vaststellen waar het aantekeningenboek geschreven zou kunnen zijn. En inderdaad kon hij door bestudering van de verschillende handen in het manuscript daar duidelijk licht op werpen. Hij beoordeelde in die tijd ook mijn voorstellen voor de IJsselacademie spelling en schreef er een aanbeveling bij, waarna ik ermee naar buiten trad. Enkele jaren later ben ik bij hem gepromoveerd, maar toen was er in feite al geen Neder-Saxisch Instituut meer. Nadat Niebaum in 2009 met emeritaat ging, is er geen nieuwe hoogleraar Neder-Saxisch meer benoemd. Intussen waren de andere wetenschappelijk medewerkers Cox, Ebeling en Van der Kooi ook gepensioneerd en niet opgevolgd en anderen waren vertrokken. Merkwaardig is te constateren dat er aan de universiteit geen prioriteit meer werd gegeven aan de bestudering van het Neder-Saxisch in al zijn variatie. Maar dat daar dus geen draagvlak voor was, maar dat er in verschillende regio's nog wel ruimte voor kleinere instituten. De IJsselacademie groeide zelfs eind jaren 90 door extra steun van de provincie Overijssel. Onze raadsheren van het Neder-Saxisch Instituut konden we nog wel eens consulteren, maar dan in hun eigen tijd. Dat gold ook voor professor Eng. Na zijn emeritaat ging hij wonen in Nieuwleuzen, weer in het Overijsselse. We hadden niet veel contact, maar als ik hem ergens voor benaderde, reageerde hij als altijd welwillend. In 1997 vroeg ik hem eens om een artikel voor ons huisorgaan te schrijven. Dat deed hij met plezier. Het kreeg als titel Pillengift van Isselt en Vechten. En het ging over drijvende bruggen in Overijssel, waarvoor de term scholler werd gebruikt. Geheel in zijn stijl legde hij daarin eerst vertellenderwijs uit hoe hij op de titel van het artikel Pillengift was gekomen, om vervolgens nog enkele pagina's aan de scholler, de Vlotbrug, te wijden. Als je dat artikel nu terugleest, is dat een oefening in onthaasten, met de recht slow science. Maar hij was dan ook al een hele tijd met pensioen. Nog weer later, in 2001, vroeg ik hem om een inleiding te schrijven voor Het Beste van Broos. Een selectie uit de verhalen van Broos Zeeman, de bekende Sallandse schrijver die in 1998 zo onverwacht overleed. We hadden er een gesprek over en het zal wezen. Maar ach, zijn gezondheid liet hem dermate in de steek dat het er niet meer van kwam. Jammer. We hadden heel graag een uiteenzetting van zijn hand gehad. Hij schreef me een briefje en wenste ons toe dat we een vervanger zouden. Dat lukte wel. Herman Hanning uit Raalte schreef de inleiding. Maar zijn meer zakelijke stijl zou niet op kunnen tegen de bloemrijke van de professor zelf. Tijden veranderen. Ook mijn generatie is of gaat met pensioen. We geven het stokje door aan nieuwe onderzoekers en anderen die op niveau aan het Neder-Saxisch willen werken. Naar mijn stellige overtuiging zal dat vooral moeten gebeuren aan instituten, zoals de IJsselacademie. Maar er zijn dus meer plaatsen in onze regio waar instituten zijn. Ik ga maar even gemakshalve uit van de IJsselacademie. Om de continuïteit en het niveau van het werk te garanderen is dat nodig. Daarbij hebben instituten ook een uitstraling. Ze trekken mensen aan. Ze kunnen voor de regio veel betekenen. Dat was 40 jaar geleden zo, toen het Nederlands. Beste vrouw Entjes, beste mensen. Ik wil vanmiddag met jullie wat dieper ingaan op een paar facetten op de ontwikkeling van de naoorlogse Neder-Saxische streektalliteratuur.
En ook zal ik de rol die Hendrik Entjes door gespeeld heeft nader toelichten. In het boek Neder-Saxisch in de notendop vind je in hoofdstuk 8 een uitgebreid hoofdstuk over de Neder-Saxische literatuur. Maar voor de inleiding van vanmiddag beperk ik mij tot een paar voorbeelden uit de Drentse literatuur. Laat ik eens beginnen met een literair citaat. Maar wat is nou Drentse literatuur? Tja, zei ik, is alles wat er geschreven wordt in Drents nou literatuur, zei Bas, of niet? De oude kaastklok tikte, Bas bleef een rookkoelgoed, worden nog lang nog keek en wij zaten met ons beiden aan de tafel en prakkezeerden deep. Nou, deze mijmering van Bastiaan Brobbel, een gecreëerde verholfiguur van de Noordenveldse schrijver Peter van der Velde, geeft zijn kiek op de ideologische strijd in de jaren 80 die in de literaire kring van Drenthe aan de hand was. De vraag, wat is Drentse literatuur? Of preciezer formuleerd, wat is literaire Drentse literatuur? Hul de gemoeden flink bezig. Twee partijen, het romantisch georiënteerde dialecttijdschrift Onze Volk, dat in 1956 was opgericht, en de Angry Young Man van het pasgeboren tijdschrift Roet kwam tegenover elkaar te staan. En de tegenstelling in de jaren 80 was niet alleen maar een generatieconflict, waarin nieuwe literaire ontwikkeling binnen de Drentse literatuur door de oudere generatie schrijvers niet geaccepteerd worden. Maar de kloof binnen de oudere generatie had vooral ook te maken met een andere taalverdeling tussen streektaalbeweging en literatuurvernijing. En als een later uitvloeisel van de democratiseringsgolf die sinds de jaren 60 door Nederland ging, werd er in maart 1979 in Drenthe dat tijdschrift Roet dus opricht. Dat zich wilde verzetten tegen de gevestigde orde. En net als vele landelijke voorbeelden manifesteerde zich ook deze Drentse avant-garde beweging met een tijdschrift. De oprichters, we hebben ze net al in beeld gehad, de oprichters waren dus Martin Koster en Ton Koopman, studenten MO Nederlands te Grunning. En ze volgden als bijvak Neder-Saxisch aan de Rijksuniversiteit en leupten dus college bij Hendrik Entjes, die door hoogleraar was van het toen nog inderdaad bestaande Neder-Saxisch instituut. En daardoor gingen deze studenten zich verdiepen in een streektalliteratuur. Zij waren van mening dat moderne thema's in de Drentse literatuur niet aan bod kwamen en ze wilden door dan ook verandering in aanbrengen. En geïnspireerd door tijdschriften zoals het Zwienegeltje en Tweespalk en op nadrukkelijk aandringen van Entjes zetten ze in één nacht het eerste nummer van Roet in elkaar. En in het ego-document, getiteld Zelfportret met sparzegeltjes, blikt Martin Koster nog eens even op deze periode terug. En ik citeer hem. En dat bracht mij op die gedenkwaardige maandag 19 maart 1979 nog zoveelste sterk bekut college op de verdrent uitzonderlijke gedachte om te komen tot een letterkundig tijdschrift. De aanleidende woorden bindt spreuken in café De Slingerij. En wij, een man of 7, 8, die onze moederspraak niet vergeten waren, Hendrik Entjes, Dirk de Rijke en vele anderen zaten door. Er zult een literair tijdschrift in Drents komen. Moeten, zie ik, denkt Anton. Onze Volk, dat kennen wij nou wel. Einde citaat van Koster. Redacteur Koster, die verwoordde ruim 1,5 jaar later, na het verschijnen van het eerste nummer, het streven van Roet als volgt. Heuvdoel van Roet is, en blijf, de Drenten zien te laten dat hij in het Drents schrijven kunt. Over alle zaken, die is in deze tijd dat het Drents niet minder is als het Hollands. Dat wij bieden kunt met het Drents. Einde citaat van Koster. Je hoort wel, een duidelijk taalactivistisch uitgangspunt. Het Drents is niet slechts een volkstaal, maar een cultuurtaal waarin ook diepere gevoelens kunt worden uitgedrukt. En dit streven maakt er langzamerhand ook plaats voor een meer autonome literatuuropvatting. Eigenheid en zelfstandigheid van het literaire werk worden belangrijk. En deze ontwikkeling zien wij vanaf 1970 ook in de andere Neder-Saxische regio's langzamerhand plaatsvinden. Aanvankelijk was het tijdschrift Roet slim satirisch van. Evenals de jongere Grunninger geestverwant Krudde, het streekwoord inderdaad voor diverse soorten onkruid, en dat is in het Drents dus Roet. De beoogde literaire kwaliteit laat nog op zich wachten
En er wordt ook aandacht besteed aan zaken die indirect verband houden met literatuur. En wat men in roetkring onder literatuur verstond, werd pas duidelijk in 1994 toen de redactie schreef: wat is literatuur? En wanneer is een verhaal, een gedicht of essay goed genoeg voor Roet? Het antwoord is eenvoudig: als wij het goed genoeg vinden. Nou, deze verklaring kan natuurlijk nauwelijks een literatuuropvatting genoemd worden, maar het bewijst wel dat de redactieleden langzamerhand overeenstemming hadden bereikt over de vraag welke teksten nou tot een literair repertoire rekend moeten worden. Volg bleef het wel. Jaren later nuanceerde Koster deze literatuurvisie nog een beetje door te stellen: literatuur is een tekst die helemaal nij is, die verwondert, die een vonk doet overspringen, die een man of drie die meer dan één boek lezen hebt als zodanig beschouwt. U hoort de ironie. Hè? En op de keper beschouwd bent de aanvallen en de plagerijen van die jonge generatie eigenlijk te beschouwen als een klassiek generatie. De honkvaste groep streektaalactivisten rondom het tijdschrift Onze Volk deugden in de ogen van de jongeren niet meer. De ouderen hadden hun idealen verkwanseld en hadden te weinig oog voor de generatie die na hen kwam. En daarom leuk deze verontruste jongeren zich leiden door de gedachte dat hervorming, lees verbetering, bereikt kan worden door vernijing en verjonging. En de ouderen op hun beurt plaatsen de hemelbestormers van Roet in het hoekje van de relschuppers. En die beweging die wordt omstreeks 1980 ook zichtbaar door de inhoud van het Maandblad Drenthe. En dat is eigenlijk het orgaanwest van het Drents Genootschap, een cultureel toporgaan in Drenthe. En in dat maandblad voerde men in de jaren 80 ook een uitgebreide discussie over wat men dan noemde het Drents eigene. Hoogleraar Neder-Saksische taal en letterkunde Hendrik Eintjes beet ook hier het spits af. En hij zei in een interview dat een algemeen regionaal cultuurbeleid ontbrak en dat het begrip regionalisme nog nauwelijks geformuleerd was. Ook de bekende streektaalactiviste Marga Kool die mengde zich in deze discussie en zij zag namelijk in de opkomst van Roet en de popgroep Turf, Jenever en Achterdocht een nijbegin van een tijdpark waarin men grote weerdiging hecht aan alles dat wat men als eigen ervoer. In 1989 volgde een opmerkelijke koersverandering van Roet. Ook Nederlandstalige bijdragen werden nou gepubliceerd. En de redactie probeerde door Nederlandstalige literatuur een regionaal platform te geven, waardoor men hoopte nieuwe talenten aan te boeken. Dat stuitte, kun je wel nagaan, op protesten en dat er felle discussies op. Waarom kun je dan afvragen, neem wij dan Nederlandstalige teksten op in een streektaal literatuur? En de vraag is dan vanzelf, wat verstaat men nou onder Neder-Saksische literatuur? En heb Nederlandstalige teksten door dan ook een plek in? Klaas Leroma, de eerste hoogleraar Neder-Saksische taal en letterkunde, we hebben het net ook al even gezien, maar ik heb hem ook maar eens in de met hem vanmiddag, die heeft in zijn inaugurele reden op 1953 dat begrip Neder-Saksische letterkunde proberen te omschrijven. En hij hanteerde daarbij een taalkundig en een ruimtelijk geografisch principe. Hij zei namelijk de persoon van de schrijver in verband met de plaats waar hij schreef, de gemeenschap waarvan hij deel uitmaakte in verband met de ruimte waarin die gemeenschap leeft. En verderop stelde de heer Romaan, het ruimtelijk principe houdt in dat een literatuur het complex is van alle literaire documenten die in een bepaalde ruimte ontstaan zijn in de taalvorm die voor het schrijven meest voor de hand lag. Einde citaat heer Romaan. Op deze definitie volgt enerzijds dat streektaalliteratuur dus kan worden opgenomen in de Nederlandse literatuurgeschiedenis, wat dus niet gebeurt. En anderzijds dat schrijvers uit de Nederlandse letterkunde door de Neder-Saksische literatuurhistorie claimed kunnen worden. Heromans opvolger Eintjes was heel duidelijk en had wel een andere visie. Hij stelde, en nou beperk ik me even tot Drenthe, dat er sprake is van Drentse literatuur als er een groep is met een duidelijk programma. En een dergelijke stroming, aldus Eintjes, dient zich voorts uitsluitend van de streektaalbediening. En in een later gepubliceerd artikel gaf Eintjes als definitie: Drentse literatuur is wat op zijn Drents in het Drents geschreven. En in dat kader gaf hij ook een aantal aanzetten. In 1964 trad hij in zijn bijdrage streektaalliteratuur in Oost-Nederland bij
met een uitgebreid overzichtsartikel. En doorin hebben wij bewust niet naar volledigheid streeft, zien ze de selectie moest vooral het begrip streektaal literatuur helpen definiëren. En 2 jaar later hebben wij in zijn lezing uit 1960 over Drentse literatuur, getiteld Kiek op Drentse literatuur, erop wezen dat het gebruik van streektaal in geschriften wordt gebruikt om vooral begrip en waardering voor de taal te kweken. Zo beschouwd is het streektaalboek dus ook een propagandamiddel om duidelijk te maken dat streektaal gelijkwaardig is aan de standaardtaal. En in de notendop, die wij vandaag dan aanboden hebben wij omwille van de beschikbare ruimte keuzen voor een beperkt criterium. Neder-Saksische literatuur bindt in de notendop literaire teksten, geschreven in één van de varianten van het Neder-Saksisch. Maar, beste mensen, doet wij door nou eigenlijk een minderheidsliteratuur zoals het Neder-Saksisch niet slim te kut. Er is en wordt binnen Neder-Saksen toch ook literatuur geproduceerd in andere talen. Voor Drenthe bijvoorbeeld het Nederlands, het Gronings, Overijssels, het Maleis. Overigens in Friesland is die scheiding tussen het Fries en het Nederlandse veld heilig. In mijn definitie van streektaalliteratuur, die ik een 2-tal boeken over de geschiedenis van de Drentse literatuur toepast heb, hanteer ik andere definities. Ik hanteer door namelijk de meest uitgebreide definitie van streektaalliteratuur. Nou, die boeken heb ik hier met me. De linker zit nog in plastic, want ja, dat is het lot van literatuurgeschiedenis en tegenwoordig. Ze worden nauwelijks meer lezen. Dat moet ik maar even weten. Nou, als je het hebt over de definities die ik door hanteer over streektaalliteratuur, wat dan Drentse literatuur is, dan heb ik in eerste plaats, formuleer ik dat alle literaire teksten bent, geschreven binnen of buiten de geografische ruimte Drenthe. In één van de vele varianten van het Drents. Nou, dat mag geen probleem op. In de tweede plaats versta ik eronder Nederlandstalige literatuur met een regionaal karakter, geschreven door Drenthe. Denkt u bijvoorbeeld aan het boek van Patje van Anne de Vries, een Nederlandstalig boek, Drentse dialogen, maar er wel een belangrijke bijdrage levert ook aan de literaire ontwikkeling en culturele ontwikkeling van Drenthe. Een derde definitie, en door wordt het even wat anders, tot de Drentse literatuur wordt ook rekend de werken die duidelijk de geest van de regio ademen. Dikwijls zelfs met gebruikmaking van een streektaal, maar die niet door Drent geschreven werden. Meestal hebben deze auteurs een langdurig proces van inburgering en identificatie doorlopen. Zij en hun werk bent alleen al op grond van kwantitatieve overweging niet weg te denken uit de Drentse literatuur. En voor sommigen is vooral deze laatste definitie veel te roemdenkend en levert hier en daar ook wat hongelach op. Maar juist die brede definitie van literatuur, eerder een literatuursociologische dan een literatuurtheoretische aanpak, maakt het naar mijn mening mogelijk het brede Neder-Saksische literaire veld te beschrijven. Het literaire veld dus, zoals de Franse literatuursocioloog Pierre Bourdieu dat in kaart bracht heeft, als een plek waar diverse spelers samen de betekenis geeft aan literaire teksten. Door globalisering, digitalisering, social media en internet vervagen onze taalgrenzen en wordt onze werkelijkheid voortaliger. Meertaligheid wordt duidelijk als winst zien. Bovendien schrijft sommige Neder-Saksische schrijvers tegenwoordig ook in 2 talen. Als u naar Drenthe kijkt, bijvoorbeeld Gerard Nijdnoes, Marga Kool, Jan Veenstra, Gerard Stout. En voor het schrijven van literatuur heeft dat ook gevolgen. Literatuur wordt op deze manier een afspiegeling van de werkelijkheid. Mijn roemhartige definitie dekt naar mijn mening meer de sociale werkelijkheid van literatuur en ook van de RLE. En ik realiseer mij daarbij terdege dat streektaalschrijvers de laatste jaren dan ook voor een lastig dilemma staan. Wie een bundel of roman in dialect vervaardigt, zult zijn naam in de landelijke bladen niet of nauwelijks noemt. En wie vervolgens een alleen maar Nederlandstalige pennenvrucht componeert, die wordt dan ook in eigen kring vaak beschuldigd van, hoe heet dat zo mooi, opportunisme. Nou, en een enkele literatuurbeschouwer vraagt zich daar nog af of de verandering ook in het hele Neder-Saksische gebied naar de jaren 70 of die ook voldoende geweest hebt. Met andere woorden, onder wat voor omstandigheden blijft een kleine literatuur in de been. Moderne pennenvruchten wordt lezen door een klein publiek en de institutionalisering en de emancipatie van het Neder-Saksisch heeft ervoor gezorgd dat de Nederlandse literatuur, Neder-Saksische literatuur eigenlijk wat verder afdrijft van de nationale literatuur. Blijft door
de moderne Neder-Saksische literatuur in kwaliteit niet achter bij die van de Nederlandse literatuur. En op deze wijze dat zich een heel interessante vraag vult, waar men ook de Friese schrijver Anne Badman worstelt. En dat buitengewoon boeiend beschreven is in het in 2009 verschenen proefschrift van Joke Corporaal, getiteld Grimmig eerlijk, Anne Badman en het probleem van de Friese literatuur. En wij kunnen, denk ik, die parallellen ook doortrekken naar het Neder-Saksische literaire veld. Beste mensen, tot slot. In 1996 schreef ik een biografie over de Nederlandse schrijver Ben van IJsselstein. Een Drent uit heimwee en verlang. Van IJsselstein heeft namelijk een belangrijke bijdrage geleverd aan de naoorlogse culturele emancipatie van Drenthe. En de presentatie van het boek vindt plaats in Hotel Braams te Gieten, mijn woonplaats. Het eerste exemplaar bood ik die dag aan Hendrik Eintjes en ook mevrouw Eintjes was bij Oost die dag de gast. Daarvoor was ik een poormaal bij hem op bezoek geweest in Nijleuzen, over de Duitse en Neder-Saksische schrijverswereld, waarin Van IJsselstein een rol speelde met Eintjes te spiegel. En na de presentatie was er een klein symposium waarop Eintjes een inleiding hield over het begrip Neder-Saksisch. Het was natuurlijk een boeiend betoog gebaseerd op een paar losse aantekeningen achterom Sigaden. Helaas hebben wij niet meer de gelegenheid gehad om op Eintjes aanzetten verder te praten en te discussiëren. En nou, in de voorbereiding ook naar deze presentatie toe, zal ik eigenlijk wensen om nogmaals een keer samen met hem bij de open heerd in Braams te zitten. Ik weer met een glasje wien en Eintjes met een glasje helder vocht met door een spul wat goed is tegen de. En de volgende dialoog zal zich ongetwijfeld voordoen. Maar wat is nou Neder-Saksische literatuur? Tja, professor, zeg ik, is alles wat geschreven wordt in Neder-Saksisch nou literatuur of niet? En de oude kasklok tikt. De professor blus een rookwolkoet, wordt nog lang nog keek en wij zaten met ons beiden aan de tafel. Vrouwen en mannen, het was in de tijd van Woodstock, zomer 1969. Zelfs hoorde ik het liefst de folk van Dylan en Donovan. Donovan aan de rechterkant. Zoals die zijn protestsong Universal Soldier. Anti-oorlogbijeenkomsten en maatschappelijke discussie. Daar belandde ik zelfs ook in op 30 juni in het kamp voor erkend gewetensbezwaren militaire dienst Vledder te Vledder is Drenthe. Burgemeester Timo Oosterwijk van Oost-Stellingwerf, kenner van de streekgeschiedenis, hadden me verteld van het Neder-Saksisch Instituut en van een project Drents Woordenboek door. Ik ging dus naar dat kamp in Vledder. En daar ben we in Vledder in Drenthe. Hoe zat dat? Hij zegt, je moet eigenlijk gaan naar professor Eintjes om eens te kijken of je ook een project doen kunnen. Ik henne op een mooie dag. Ik word eerst voorgesteld aan professor Klaas Heroma. Eintjes was er dus bij. En wat ik me nog herinner, hij wordt met Heinz aanspreken. Dat vind ik opmerkelijk. Maar goed, ik leerde later waarom. En Eintjes nam mij met door een café tegenover. Wij praten over mijn plannen voor een Stellingwars woordenboek en een proefschrift over het Stellingwars. Toen kwam dus het plan op tafel voor een tewerkstellingsproject in Vledder. Ik kreeg Albert Sassens zijn proefschrift. Dat kreeg ik met over het Drents van Run. Dit is dat exemplaar. En ik kreeg allemaal fiches met om op te schrijven, al het materiaal. En een fichebak. Dit is dat exemplaar. En dat was, zo hadden we dat vroeger. Ja. Nou, ik er dus aan de slag vanuit Vledder, woordmateriaal afvragen in Stellingwerf dorp. Het gebeurde maar een kleine 3 maanden. Het stopte en dat lag niet aan Eintjes, maar aan Defensie. Die wil geld zien en dat kwam er niet. Maar ik leerde wel in tijd goede sprekers te vinden. De wijze van afvragen uitproberen en het materiaal systematisch verwerken. Met dank aan Eintjes. Hier zie je nog van die kaartjes die ik invulde systematisch in een van de barakken van Kamp Vledder. Het gaat hier om voorbeelden, beste mensen. Eintjes probeerde telprojecten op te zetten en wil iedereen die met serieuze dingen kwam wel helpen. In Vledder wordt de rest van de dienst die trouwens bomen opsnoeiden. En dat was ook nuttig. Ook later hulp Eintjes. In Stellingwerf bij ons was wel eens wat dan een streektel, maar nooit in een club.
Met typische jaren 60 jongerenmentaliteit onder het motto Think globally, act locally zetten wij in 1972 de stelling waar we schrijven stonden op. Die groeide uit tot het Streektailinstituut van Nou in Bekoop, dat zie je hier. Wij profiteren vaker van Entjes zien hulpen. Zoals op 7 april 73 doet Entjes bij ons een lezinghul over literatuur in de streektaal. Het zie eigenlijk alles al, die titel. Literaire principes gaan ook op voor de streektaal, een geliefd thema van Entjes. Ook kwam er overleg over een woordenboekproject. We vinden dat Bergveld, dat is een belangrijkste schrijver bij ons, zijn werk eerst excerpeerd worden moest. 2,5 jaar was ik studentassistent bij Entjes en al gauw ging het over op een grote maandelijkse enquête in zo'n 25 dorpen, vergelijkbaar met het Drents woordenboek. In de tijdrekte 1994 tot 2004 kwam het klaar. Bij de eerste presentatie van het eerste deel stond Entjes op de sprekerslijsten. In 1976 was Entjes klankbord bij het ontwikkelen van de cursus Stellingwars. En lange jaren was hij committeerde voor zijn instituut bij die cursus. Het is al even gezegd, hij verzorgde ook het radioprogramma met eigen opnemen volksverhalen. Vonken onder de as, dat deed hij met Jaap Brandt. Deze bloemlezing is van 76. En wij hadden in onze regio een volksverteller, bij uitstek een zekere Wiebe Jager. En Entjes die ontdekte in hem een hele goede volksverhalenman. En daar hebben wij ook van profiteerd. Entjes nam enkel de verhalen op voor de radio. En ons Streektailinstituut kreeg later nog veel meer verhalen. Van diezelfde verteller, hier is de laatste bundeling van 2011. Het was zomer 1979. Entjes vertelde mij dat hij stoppen zal als docent historische taalkunde bij de MOB in Zwolle. Hij zegt letterlijk tegen mij, is dat wat voor u? Ik heb meteen ja gezegd. En dat heb ik tot mijn pensioen, nou toe, mijn pensioen was in 2013, heb ik wel plezier van gehad. Als hbo-docent, algemeen en historische taalkunde. En al wordt het later minder populair, een klein stuk in Gotisch, daar heb ik het toch inhulden, Marianne. Het is maar dat je het weet. Het Gotisch heb ik zelfs er even weten te krijgen in de landelijke kennisbasis op een heel klein niveau nog, want het was natuurlijk allemaal meer en meer de titel van inkrimpen op de echte taalkunde ten goede van de taalbeheersing, maar toch. Is dat wat voor u? Dat klonk ook al een jaar eerder. Entjes wist hoe ik informantengroepen opzet had in Stellingwarf. Hij adviseerde de ISEL Academie dat ik door een deeltijdproject beginnen moest over de taaldoren. En dat project dat begon en hij zegt tegen mij, we moeten broekhuizen gebruiken om goed exemplaar om een goed materiaal te krijgen. Broekhuizen, wat is dat dan? Nou, het ging om Broekhuizen zijn dissertatie over de Achterhoeken en dan met name het Zelms. Er kwam een maandelijks enquête in Overijssel. 49 groepen in West-Overijssel en de Noordwest-Veluwe zullen elk voor zo'n 1200 volbeschreven fiches zorgen. Ja, dit is heel wat anders denk ik, maar er moest ook nog wel eens even een uitstapje gemerkt worden. En hier ben we dus met de vakgroep zeg maar, van het Neder-Saxisch Instituut op Urk. En Piet Café. Als ik goed zie, daar staat een kleine café na. Nou, zo ongeveer. Ja, hoe was je dan? Mooi niet? Ja. Naderhand kwam de verscheiden dialectgrammaticus uit het materiaal. Jaap Spa en Philomène Bloemhof, die merkten die later. Zelfs kon ik aan de slag met de generatieve fonologie van Stellingwarfs. Entjes had mij wel proberen te interesseren voor wat anders, voor heel wat anders. Het had ook heten kunnen de mogelijkheden en onmogelijkheden van het streektaalwoordenboek. Hadden geen verkeerde keuze geweest. Maar ik keus voor wat anders. Denk nou niet dat Entjes geen interesse stelde in moderne theoretische zaken. Zo legde hij in een lezing voor de ISEL Academie heel helder uit de werkwijze en opvattings van de sociolinguïstische trendsetter William Labov. Hier nog even zijn felicitatie bij mijn promotie. Wat was dat dan, die klanken van Broekhuizen in Overijssel? Laten we eens even kijken naar de resultaten voor het dorp Dalfsen. ISEL Academie bestuurslid en Neerlandicus Jan Christen, hier aanwezig vanmiddag, later deputeerde, was contactpersoon en invulder van de woorden die autochtone sprekers opgaven. Dan feliciteerde hij mij nog met de promotie. En hij was dus een van de mensen die met hulp aan het bij brengen van materiaal in Dalfsen. Van Entjes naar Dalfsen en de westgrens van Old-Saxisch. Hier zie je een kopie van 4 fiches waarop zulke groepen, in dit geval dus met dank ook aan Jan, de kaartjes invulden. Vooral de klinkers kunnen ons wat zeggen over de klankgeschiedenis en het verband tussen Dalfsen en andere streken, steden en dorpen. Bijvoorbeeld, Dalfsen
blijkt bij Oostelijk Salland te horen. Kijk als in Dalfsen, hoor die ook in plakken als Ommen, Raalte enzovoort, de korte klinker in Etten en ook de korte klinker in Malle. Maar in het Noordoosten en ook wel in Zuidoost-Twente, daar komt Mal voor, dan heb ik het over Twente, en ook in Zuidwest-Drenthe, Zuidwest-Twente nemen die kwalijk, hebben we dus eenzelfde vorm als hier. En dat is wel een interessant verhaal, want als je het allemaal nagaan, dan blijkt daar een verhaal over te maken, en dat staat voor een deel ook in de notendoppen, hoe de ontwikkeling was uit het Old-Saxisch van deze klanken en hoe die ook reflecteerd worden in streektelverschillen tussen verschillende gebieden. Het meest opvallend, dat is de vorm mjolle. Even kijken, waar heb ik Friesend Veen? Mjolle en jakken. En dat komt doordat er nog die J in zit. Hè? En dat is een ding niet voor één woord, maar dat is voor een hele groep woorden. En dan spreken we over structureel. En dan kunnen we bijvoorbeeld hier kijken, dat Njettel ook hem op een vergelijkbare manier vult, maar dan met een W in zwommer voor zomer, kwakken voor koken, jukken voor keuken, jutten voor geut, voor goot. Dat is heel bijzonder, kun je zeggen. En daar is al verschillende keren ook over gepraat. Hoe komt dat? Horst, iedereen kent wel de begrippen open en gesloten lettergreep. Bij lopen is de eerste lettergreep open en schrijven we één klinkerteken voor de O. Bij loopt tweeën. Dus we spreken van lopen en loopt. In ons geval, vanmiddag, gaat het over klankontwikkeling. Niet om schrijven. Rond 1150, 1200 ben Old-Saxische korte klinkers in open lettergrepen, in korte klinkers in open lettergrepen, waar had ik het net over, veranderd in een tweeklank. Zo ontstond bijvoorbeeld uit dat etan, ontstond dus open lettergrepen, etan, ontstond ieten. In sommige streektelvarianten in Twente is dat zo. Zo ontstond ook Giero. Waar heb ik die? Hier bijvoorbeeld. Giero, Zuidoost-Twente, Friesend Veen. Dat komt uit Old-Saxisch Givelja. Zo'n ie, dus zo'n tweeklank hier, die wordt beschouwd als de oudste fase. Die wordt nog gezegd in Friesend Veen, maar ook anders wel in Zuidoost-Twente. Ook in een riegel andere woorden hij dat wel. En bij meer klinkers werkt dat zo. Neem Zuidoost-Twents leven. Dat ontwikkelde hem tot de fase javen in Friesend Veen. Zuidwest-Twente, Dalfsen en omgeving en Zwolle leveren de volfase leven op. Dus daar. We zien deze ontwikkeling in een zonoemd continuum. Dus vanaf zeg maar, de Oostgrens tot Zwolle ligt het heel erg op elkaar. En dat gaat nog veel verder. Dus de verschillen die naast elkaar bestaan in het landschap als het ware tussen de verschillende groepen bewoners. Die kun je weer vinden in dit soort woordmateriaal en relateren aan de geschiedenis ervan. Waar komt dat weg? Dus wat ik zei, oorspronkelijk dit en dat wordt dat enzovoort. Nou, daarvan vind ik, dan kun je het wat rustiger bekijken, voorbeelden in het boek. Het hele boek staat er gelukkig niet vol van, anders was er voor de rest geen ruimte. Want er is heel veel over te zeggen in Twente en omgeving met name. Ja, en dan heb ik hier Zwolle ook nog bij staan. Etten, dat past in die zin in het riegeltje dat we dat beschouwen als weer een verlenging van de F van Etten. Dus verderop is dat veranderd, maar het sluit wel aan zeg maar, in het idee van dat continuum. Ik heb ook wel dat dit hier in Malle nog wel bestaat in Zwolle, maar dan hij ook wel omgevingsdoor weer van, door het meulen worden is en later zelfs meulen. Dus dan wordt de U wordt nog hoger. Nou, die verhoging van klinkers, het regelvest in Kampen en omgeving en ook in het Stellingwars. Daar is dus meulen tot meulen worden. Eten tot eten. Oh, even zo. En hier zien we de streektaalindeling, dus waar had ik het net even over. Ik had het over deze gebieden. Dit gebied hier zit eten enzovoort en hier zit eten en daar ook eten enzovoort. Het worden dus meulen, van meulen naar meulen, eten worden eten, leven tot leven, over en over enzovoort. Dat moet wel, dat het zo west hè, want in het Stellingwars bijvoorbeeld ontstaat u dat woord in week voor een mannigisch eend, de woord, wat hier wijken is daarboven een e worden. En zo hebben we meer voorbeelden dat een ei
in het westelijke gedeelte tot een E worden is. Zo hij nog relicten overblijfsels van die R-vorm, bijvoorbeeld in stellingen als peren, verperen, verpeer. Die hebben ook mijl in plaats van meel. Maar uiteindelijk op de westelijke Veluwe, aan de westgrens van het Old-Saxisch, dan gaat dat ook zo, allemaal verhogings. Dan wordt het dus zo. Eten, over, leven, meulen, met die hoge klinkers, vind je op de West-Veluwe, aan de westgrens van het Old-Saxisch. Dat is invloed van het Nederlands, hè, zeggen sommigen. Maar dat vind ik te makkelijk. Op de West-Veluwe en in West-Salland is Neder-Saxisch eten tot eten worden. Over tot over, de verhogings van de klinkers zelfs. Zoals dat ook in alle andere talen wel voorkomen kan. Het valt goed te argumenteren dat het niet gewoon om overnemen uit het Nederlands gaat. En dat komt omdat we oudere vorms nog weer ondervinden van het type die niet in het Nederlands voorkomen, maar wel die verhoging hebben. Zoals in week, want het komt niet in, als mannetjes eend, niet voor in het Nederlands. Dus het is een R tot E worden. En dat geldt ook voor het geval van blekkens, daar kreeg ik aanstaan nog een kaartje van. Blekkens betekent mazelen. En blekken, dat wordt oostelijk zegt, die hebben rond Zwolle een tussenvorm blekkens. En westelijk, hij op de Veluwe, hij blekens. Maar het is geen Nederlands woord. En het heeft wel die verhoging gehad. Dus daar is heel veel over te zeggen. Het zal ook wezen kunnen dat een vorm als geute, daar is die weer. Hier, waar die balkjes staan, zeggen ze geute en hier geute. En nu is het bijzondere dat het dus weer zo'n voorbeeld is van een verhoging. En als het nou invloed weten zal uit het Nederlands, dan zou je eigenlijk verwachten dat het eerder goot worden zal. En dat gebeurt dus niet. Dus mijn stelling is eigenlijk van, ja, hier in dit westelijk gebied weer allerhande eigen natuurlijke ontwikkelingswest van het Neder-Saxisch. Die passen in de natuurlijke klankontwikkelings en die niet duiden op de invloed op het invloed van het Nederlands. Maar er zijn nog meer dingen. Bijvoorbeeld, deze O-klank kun je weer omvoeren naar het vervolg van het Old-Saxisch, Middel-Neder-Duits. Ze zeggen op sommige plekken op de Veluwe ook D in plaats van die. D-man in plaats van die. Vermoedelijk ook een rest van het Old-Saxisch. Mond onder is een bepaald gedeelte van het Noordwest-Veluwe. In plaats van mond onder. Dat vind je op de Veluwe, maar ook in een raand onderin in de Achterhoek. Dus dat betekent wel dat er toch resten binnen waarvan ik denk, ja, dat ligt toch wel op het grond gewoon op het Old-Saxisch. We zien ook op de West-Veluwe gewone Old-Saxische woorden die geen Hollandse tekenhanger hebben. Bijvoorbeeld brink, dat is eigenlijk een oostelijk, oftewel een Neder-Saxisch woord. Gier is uier van de koe. Bladzijde 21 van het boek, daar vind je er meer over plus een kaarten. En dan het woord wel, velen, voor wie. Dat is duidelijk Neder-Saxisch, ook in het Middel-Neder-Duits komt het voor. Het komt ook voor op de West-Veluwe en op de Noordoosthoeken van de Veluwe. Hier is een van die kaarten dat Philomena straks over had, die taalatlas van Hiroma. En daar kun je op zien hoe dat zit met, hier zijn de welvormen, voor wie, hier zijn ook de welvormen. En hier heb ik ze toch ook nog vullen, ook al staan ze bij mij weer niet op deze kaarten. Dus ook daaruit blijkt dat het vaker gaat om woorden die teruggeleid binnen tot het Old-Saxisch. Hier, hij is gebied van het Old-Saxisch, zoals het meestal tekend wordt. En dat is eigenlijk wel heel bijzonder, dat we nou eigenlijk in die verhaal horen dat het verder gewoon is, dus ook op de West-Veluwe. Een 9e eeuwse bron zegt dat de missionaris Lebuinus opdracht had te preken in het grensgebied van de Franken en de Saksen aan de IJssel. Hij moest van daaruit de Saksen bekeren. En de grens van het Saksische meervolks uitgaan op ut, denk aan wie neemt, die neemt, zij neemt, ligt zolang als ons bekend is westelijk op de Oost-Veluwe. Dus hier, dat zal de grens zijn. Wat ik verteld heb, en waar nog wel meer voorbeelden van gegeven worden kunnen, en dat ga ik ook nog eens doen in de publicatie, dat is dat daar dat Old-Saxisch ook voorkwam. Dit is een kaart van Adriana Hol. Hier is te vinden waar ze geurten zijn, of gatten, in plaats van goten. En hier ook goten. En hier is het geurten. Zie je wel dat ook op dit punt die westgrens toch wel aardig westelijk ligt. Hè? Ik ga hier nou om tijdsreden niet verder op in. Ik ga overstappen naar wat anders. Moet ik wel even kijken dat ik de goede pleitjes er nog bij heb. Hier is de pleiting van
Blekkens is mazelen. Dan hebben we die nog een keer. En hier ga ik niet over spreken, maar waar ga ik wel over spreken? Daar wil ik mee afsluiten. Diepgaande studies naar de klankpatronen uit heden en verleden en de samenhang tussen alle gebieden, als deel van de Neder-Saksische taal en letterkunde. Dat zal ik bepleiten willen hier. En waar dan ook. Zal daar vandaag aan de dag geen belangstelling meer verwezen? Ik denk dat het meevalt. De oudste van de beide kleinzonen van mij, die zegt, hij is 3,5, hij zegt lessen tegen mij, Pake, jij zegt vogels, hè? Ik zeg vogels. Ik zeg, precies mijn jongen, zo is dat. Dan is het even stille. Er wordt diepe nagedacht. Pake, zegt hij voorzichtig, en toegelijk heel nadrukkelijk, jij zegt ook meeuw, hè? Nee, mijn jongen, dat nog weer niet. Ik zeg een meeuw. Kijk als jou. Als we nadenken met een allen over onze taal, die taal praten, die taal lusten, schrijven, koesteren, dan is dat toch prachtig. Niks geen domdenken. In de gevleugelde woorden van diezelfde kleinzonen, voort ermee. Ik dank je. Ik heb hier trouwens voor mij Anne Doornbos. Die heeft een mooie thriller geschreven. Ja. En het is De Paddenvanger. Ja. Mooi boek. Allemaal koop. Ja, ja. Nou ja, en wat ik zie is, hij schrijft in een streektaal. Dan moet je schrijven over dingen die nou gebeurt, die er nou toe doet. En die nou mensen bezighoudt. En dat betekent dat je best nog eens een keer over je jeugd mag praten. Dat is helemaal niet erg. Maar het moet niet romantisch en melancholiek wezen, zo van vroeger en zo wat allemaal. Vroeger was alles niet nodig. Er zijn dingen vroeger gebeurd. Ik schreef ook wel over de oorlog en dat soort dingen. Maar je schreef over dingen die er nou toe doen, die nou mensen bezig. Ja. Ja, en verneem je dat er nog een verandering in komt? Want ik weet er wel dat in Drenthe is er heel goed mee bezig. Ja. Dat wel. Maar als ik zo om je heen kijk, gebeurt er vrij weinig op schrijveriegebied. Ja, in Drenthe gaat dat gelukkig aardig goed. En er wordt veel geschreven in Drenthe. En er wordt geschreven over dingen die nou gebeurt, die nou speelt. En die over thema's gaat die nou mensen bezig houden. En dat is hartstikke belangrijk. Ja. Dat moet zoveel mogelijk gebeuren. Dan krijg je een breed publiek met, net als die zei van die thriller. Wat ik zelf merkte is dat daarmee bereik je niet aan het publiek. Ja. Ik kom mensen op wat van de wijze, ja? Ik kom mensen in die zeggen, ik heb nog nooit een Drents boek gelezen, maar ik lees wel thrillers. En ik wil ook deze wel eens lezen. En verdomme, ik kan het nog lezen, nog veel meer niks tegen. Nou. Ik kwam mijn vrouw tegen, die collega van mijn vrouw, en die heeft Surinaams-Chinese achtergrond. Die heeft dus nog nooit een woord Drents lezen. Die hoorde dat ik een thriller schreef, maar die zei, dat lees ik geen, ik probeer het gewoon. En verdomme, ze kon het allemaal lezen, voel me niks tegen. Mooi. Kijk, en dan zie je dat de manier waarop schrijft en de genre waar je schrijft, dus kennelijk mensen bereikt die niet zo makkelijk een streektaalboek schrijft, maar het genre wel aan doet. Nou, dat vind ik de moeite waard, want dan bereik je mensen met en dan laat je zien dat die streektaal ook heel goed dit soort dingen schrijven kan. Goed verhaal. Ja, nou, gewoon doorgaan. En wat doe je van schrijver als Chris Kenter? Daar ben ik hartstikke wies met. Dat is mooi, als je die boek, dat verhaalbundel van hem leest. Moenen, ja. Moenen. Man, dat stunt verhalen en ik bleef ademloos achter. Een geweldige mooie taal, hè, mooie slingerende zinnen en zo wat. Ja. Alleen daarom moet je het boek lezen. Maar ook hele verrassende verhalen met een insteek en dan begin je denken, wat giet dit hè? En aan het einde ben je verbaasd achterbleef. Verkeerde benen zat. Hoe kan dat nou toch? Dat ik hier terecht kom. Ja. Nee, dat ben een mooie ding en het is mooi dat zo'n jonge vent zo in de streektaal schrijft. Hartstikke mooi. Ja, en ik vind het ook mooi dat duur zulke schreeuwers wordt herinnerd aan het feit dat we nog niet meer op onze eigen ster te wonen. Nee, precies. En dat met internet dat we de hele wereld ook je kunt met 2 seconden kunnen we Japan weg. Ja, nou dat is ook mooi. Dat zie je met Chris ook, die heeft in Londen woont dan weer in Madrid. En dan schrijven we gewoon hartstikke mooi Zuid-Drents Noord-Overijssel, net hoe je het noemt. Ja, en op Beldspraak heb ik volgens mij wel eens een keer een plaatje gemaakt van wanneer was het vakantie, het is nu september. Ja. Kort voor de vakantie, een plaatje van Leur die op het strand links. Ja. En hoe we spraken kan gewoon met teksten bij. Hoeft niet in een koffer, kun je gewoon met dring. Ja, dat is mooi. Niet extra voor te betalen. Nee, precies. Ja, dus zo gaan we door. Goed. Is nog veel moois te maken. Is er nog een vervolg?
op stapel? Of, ik ben een beetje begund met een vervolg. Ja. Nou, mooi. Kun je daar al iets over vertellen of mij dat nog niet? Nee, dat moet je met trillen nooit doen, maar het gaat wel weer over dezelfde hoofdpersoon of zo, dat soort dingen. Mooi. Succes ermee. Ja, dankjewel. En jij ook succes, hè? Maar ik weet Friese Veenders, dat is er nog. In Petersburg? In Petersburg, dat is een woonwijk die... waar de Friese Veenders aankwamen om hun spullen te verkopen. Ja. En zij brachten dat ding uit de Friese Veen, brachten ze doorheen en dan weer Russische spullen terug naar hier. Hé, maar dan moeten we officieel introduceren. Ja, ja. Die Henk Scholten. Henk Scholten is van 2 deuntjes voor een cent. Ja. Zeg dat gewoon Gronings of niet? En ik ben man van streektof voor het Centrum voor Groningen Tol en Cultuur. Oh, dat doe je er ook nog bij. Nou, dat is mijn hoofdtalk. Ik sta 28 uur op de payroll en ik zit in het archief in Grun. Ja. En vroeger was dat Huis van de Groningen Cultuur. Ja. En ik heb de telescopen openstaan voor alles wat maar met project Grun te maken heeft. Dus het is niet alleen het tol, maar ook geschiedenis en het huidige totaalpakket. En dat nu we tegenwoordig heel netjes immaterieel erfgoed. Ja. En de tol is het voertuig van de geesten, wat te zeggen. Hoe je er weer hele mooie dingen mee maken. Is waar zo. Ja. Maar dan vraag ik me af, er waren ook net als ik een beetje een afstichter zien van deze nieuwe dag, het gevoel aankoop. Maar hier op de dag, wie moet een boek hebben. Of we moeten een boek hebben, die Neder-Saxische sprake is erkend. Wat doe je daarmee? En dan moeten... Nou ja, ik zal je vertellen. Ik heb toch een beetje de hand in had. Omdat ik vond, dan lees ik weer zo'n artikel, dan weer zo'n artikel. En dan kreeg er een weerwaar van verholen van noord tot zuid. Dan heb ik gelijk een helikopterview, een bouwtje. Dat allemaal een beetje de zin en onzin hebben omgezet. Om dat even... in compacte manier, leegdrempelig aan het volk te serveren. Ja. Want het is heel complex eigenlijk. En nou ja, hoe ben ik erop gekomen? Ik was op een dag van de Bundesraad Niederdeutsch in Kloppenburg. Met Schwankistad, op het luchtmuseum door. En toen kwam ik in aanraking met Heiko Gauwert. En Heiko Gauwert is een kuster, die zeggen altijd kuster tegen schoolmeester. Deze hoofdstaat maakt voor de Platduits in Schleswig-Holstein en zit ook in allerlei gremia. En die heeft een fantastische voordracht gehouden, ook in Neuderdorp, oud-Niedersaksisch, van de middeleeuwen tot nu helemaal context. Ja. En ik kreeg ook notitie van een heel leukje boukje, waar ik het nog even kwam en mijn dag zo uit Noorlezen kon. Ik denk, eindelijk een keer waar ik echt wat aan heb, word ik dan op poot met gewoon in een roze het spul even weer op mijn dichtje heb. Toen kwam ik weer terug op kantoor en wie ben nog elk jaar georganiseerd weer in de stad van het Centrum voor Tol en Cultuur. In maart, streektoonmoord, de dag van de Grunnige Tol. En dat is net een soort bonte bazaar met muziek, met lezing, met een culturele markt. Waar al die organisaties die op wat voor manier in Grunnen actief zijn in streektol, de vlag uit kunnen zetten. Ja. En ik dacht van nou dat convenant er is, maar eigenlijk was het sowieso al erkend, maar dat in Zwolle de Victorie. Is het natuurlijk wel zo van, als je dan zo'n item hebt, dan moet je een poel met dat ook op zo'n dag laten zijn. Dus wat heb ik gedaan? Ik heb die Heiko nuigd om vanuit het Duitse perspectief rol te houden en een lezing. En ik had ook Henk Bloemhoff gevraagd voor de andere kader. Maar ja, Henk was ziek, die had de griep, dat is jammer. Maar ja, er is een heel grote dag in de stad. Wist er ons wees nog nooit? Groningen? Nee, maar de dag van Groningen Tol. Nee, nog nooit. Dat was een keer dan. Ja, dan ben je een keer nu. Ja, ik denk dat je wel via de sociale media, maar word ik hevig actief ben. Maar in elk geval, dat zweefde me al door mijn kop in. Heiko Gauwert had ook veel succes met zijn thuisproef. Hij heeft 3 lezingen gegeven. Is ook op YouTube te zijn. Ja, ik heb voor mij wel een keer voorbij zien komen op Facebook of zo. Want eigenlijk hebben we deze symposium ook op YouTube zetten. Maar oké, dat is een ander zoek. Maar in ieder geval, ik bel Henk Bloemhoff een paar dagen erop. Ik zeg, er moet toch wat komen, want het is toch, ik ben mis met veel verhoren. Ja. Nou, toen is Henk bij me gekomen. Ik heb Henk het boukje van Heiko gegeven.
En Henk had ook contact met Heikel gehad. En een paar weken later, dat was in november, december. Nou, het was al heel gaaf. Toen zei Henk, ik ga het down. Nou ja, en toen tussendoor. Ik heb veel informatie over allerlei domeinen. Heb ik ook wat dingen aangeleverd. En wat schetst me verbozen, vlak voor de zomervakantie. Ik word even op een woensdag in maand juli, eerste week van juli, een briefje van Henk. Kies toe volgende week woensdag ook, want dan moest Boukje in ontvangst nemen. Ik denk, dat is raap. Want er was wetenschappers en Boukje maken, dat duurt jaren. Ja. Maar ze hadden de damp er ook gauw onder. En toen dacht ik, nou is het er. En nou wordt het natuurlijk, heb ik het ontvangst genomen. Ik heb natuurlijk ook mijn zegje erover doen. En ik heb wat gevuild dat het ook hoog tijd was. Want ik ben ook vanuit de politiek van veel instanties die ook allerlei onzin verkondigen. En is zo'n Boukje is gewoon heel helder. Ja. En dus daar ben ik wel blij mee. Maar denkst u niet dat het nog weer een beetje... het is weer een beuk. Ik weet het, mensen de ontlezing. Maar dan heeft wel... Dan kan ze niet zeggen, het is er niet. Ja, dat is waar. En verder, als er is, is het er. En als er tol wil is, om dat zo mooi te zeggen, dan komt ook wel goud. Maar ik zei nou dat het geschrevene, moest er ook al die drog over mocht, ja, dat is altijd al weggelegd voor een kleine groep. Ja. Moest de creatiefheden, moest zin in schrijven hebben, maar we hebben een andere groep erbij gekregen. En daar zit ik natuurlijk midden als het gaat om streektolmuziek. Ik mag denken met, ik noem het ook in de 21e eeuw, de gouden eeuw van de grunnige muziek. Ik mag het woord gouden eeuw niet zeggen. Nee. Maar ik ben zelf muzikant vanaf 76 met turf. Dus ik ben pionier best. Nee, ik heb gewoon een band. Ik ben eigenlijk tegelijks begonnen met normaal. Want normaal was rhythm and blues en wie waren meer de folk van Steeleye Span en Fairport Convention. Dus daar was een beetje mee begonnen. En we hebben die golden jaren wel metgemaakt. Folkclubs overal, we praten ook overal op. Ook veel in Enschede, in de Kokenjuffer. En de Tor was in Enschede belangrijk. En Café Labadiek was dat vroeger. Dus jaren 80 producten over. En altijd in streektol. Maar ja, oud dus staat, ik heb vroeger ook Engels zong, maar ze zeiden voor iedereen tegen me, you have your own language. Ja. And you have your own culture, why don't you sing your own songs? En dat was ook, dat had een punt. Nou, dat ben ik omschakeld. Maar dat is een verhaal aan zich. Maar ik ga nou naar deze tijd, de 21e eeuw. Grun mocht een waanzinnige tijd duren. Ook jonge mensen, Arnold Veeman, Marlene Bakker, Wat Aams. Maar ook Jan-Henk de Groot, Edwin Jongendijk, Harry Niehoff, Bert Halders, Swinder, Turf, Christophe Groen, Sterenvanger. Nou, ik ben op dit moment uit 150 bands en solisten actief in Grunners. En, dat is behoorlijk wat. En voor 2000 kon ik dat op 2 handen tellen. En dan kun je wel zeggen, waar komt dat van? Die vraag is maar je hebt ook zelf een podium voor gecreëerd. Ja, nee, 20 jaar 2 deuntjes. Ik heb vroeger sessies georganiseerd met muzikanten. Toen had ik een hele grote studio. En ik bouw elke nacht een studio 10 aan. Maar ik zei, je mag wel komen, maar met neerlaatje komen. Geen cover. Ja. En ook geen vertoon. Nee. Gewoon oorspronkelijk werk. En schrik nooit weer. Zeker op 20 jaar hebben we 600 nummers opgenomen. En dan ineens was het wel. Ja, daar gaat het greur. Maar we hadden natuurlijk ook voor 2000 wel Erwin de Vries kist toch wel, denk ik. Nou, en dat is Via Buze, dat is ook een corrivé. Ja. Nou, en er ben ook van die Douwerbrenner of Klaas Perk. Ik kies in de stijlen, hè. Van Americana tot de hele Europeana tot rap, hip-hop, alles heavy metal, death metal, trash. Kies die bedenken of de ben lu in het Grunners bezig om de muziek in te maken. Ja, dat vind ik wel mooi. En die diversiteit, dat is nou eigenlijk waar de Barrel Springleden hoort.
Maar is dat niet alleen maar op ogenblik, hè? Want als Marlene Bakker als voorbeeld neemt, dan zie ik alleen maar in het Gronings. En kan je dat zelf niet? Ja, ze kent ook wel proten, hoor. Ja, maar dat doet de Leeuwen niet. Nee, maar als er ben wel gelegenheid in Groningen, was het wel door. Oké, maar het is het probleem, als ik in Enschede op ga trainen, dan ga ik geen Gronings proten. Waarom niet? Ik doubt wel, maar ik doubt het een beetje mengtool. Ja. Want anders was het meestal wel een beetje, ben net schoolmeester. Doe je dat nu nog? Of is het nou echt Gronings? Ik proot nou Gronings met die. Maar dat doubt ik wel, want er zijn ook wel lui die, als ik... Een groot voorbeeld, Herman Venkers, die ook in de stad woont. En ik heb zijn eerste schreden op het pad van de cultuur in de Twents wel metmaakt bij ons in de folkcafé De Plus. Eind jaren 70 was legendarisch met op Zwart Zangzaad, dat was zijn eerste show. En als die om een moment los gaat in heel strak wierdens of zo moet ik dan zeggen, dan moet ik me nu ook gaan spitsen. Maar die had ook een tussenvorm ontwikkeld. Daar heb ik wel school. Een beetje stoel is op het Nederlands. Ja. Maar ik vind het altijd mooi als je het erover hebt. Wie griept automatisch weer op het Hollands? Een bepaalde tussenvorm te vinden. Maar ik vind het altijd mooi, want ik heb natuurlijk veel te doen met de leurroute naar Duitsland. Ja, ik ook, hè. Dan kan dat niet. Nee. Maar die kan geen Hollands, dus... Nee, maar dat zal ik je ook even vertellen. Ik ben 17 jaar lang cultuurintendant geweest van een EU-regio. Oh ja. Bij de Eems-Dollar-regio tussen Oost-Friesland, Emsland, Groningen en Drenthe. Een dollartouw. Ja, dus door heb ik... als ik door mijn cultuurkring naar Oost-Friesland, door spraken we... Wij spraken Oost-Friesen, niet Gronings. Anders duurden de verholdens te lang. Dus, maar ja, dat is voor ons natuurlijk zo. Als ik bij Schansen de grens overhoor, dan heb ik geen verschil. Als ik in Ditsen ben, daar proot net zo Gronings als ik ook. Mm-hmm. En dan ga je in Leer, Aurich, Emden. Ik ben Meurden in Emden. Nou ja, in Emden is natuurlijk een status aparte. Want we hebben in de 80-jarige oorlog door de Geuzen gezeten. 20.000 Nederlanders. En dat maakt ze nog in de tol van Emden. Dat zit heel sterk in de mensen. Maar als ik kijk naar contacten Groningen en Oost-Friesland, dat gaat zo in elkaar over. En dat maakt ze ook, die contacten ben er al heel lang. Ook in de muziek, hè. Dus toen niet meer muziek begon met... Is dat niet iets van de laatste jaren? Of nee. Is het echt altijd daar uitwisseling? In de jaren 80 trad ik al op in Duitsland. Dus sterker nog, als ik Duitsland... Terwijl dat bij normaal niet lukken. Nee. Die heeft dat wel geprobeerd. Ja, dat weet ik. Maar normaal, dat heeft toch te maken dat het Oost-Fries en Gronings dichter bij elkaar staat. En als normaal op een moment naar Oost-Friesland gaat, hoewel normaal gaat wel naar Denemarken, hè? Dus dat weten ze wel af. Dat is waar, ja. Maar ja, ik weet niet wat dat is. Dan staat het toch, net zoals Drents, dat staat veel verder van het Oost-Fries af dan het Gronings. Maar u moest ook één ding gaan begrijpen. Er komt straks een fun-app uit. En zo noemen dat een fun-app, een lollige app, met al die Saksische varianten. Ja. Daar heb ik ook aan meegewerkt. Maar de Groningers hebben natuurlijk zo'n lange geschiedenis tot aan de diktaal. Ook in woorden. Als je kijkt wat door gewoon aan woordgebruik aan voorkomen ben, om dat zo mooi te zeggen. Ja, dat is heel authentisch op zijn Duits zegt. En dat gaat heel noodloos over in Oost-Friesland. Dus stoorkundig het Wotter het ertussen liggen. Maar Wotter was een plek waar je contact met elkaar kon hebben. Maar je kon niet het Boetangen mogen. Nee. Dat was onderdringbaar. Dus dat is al een verschil. Maar over Wotter, door een beetje die contacten tussen Emden en Groningen dat het heel sterk was. Kijk, en ik denk, als je in zo'n moeraswereld zit, dan maakt het al tussen Tropel of Rutenbroek, dat begint al een stuk te vervlakken. Maar dat zie je in Twente net zo, want we hebben het net over Friesenveen, het Vienne. Ja. Het Vienne heeft inderdaad aan de westkant, richting Holland, zat een groot moeras, de Mol. Ja. En daarom zie je nog steeds, hoor je aan mijn plaat ook nog Münsterse invloed. Ja, dat zal ook wel. Kijk, dat Velings, dat is ook natuurlijk, vrouwgras Vienigeltje, dat is toen natuurlijk allemaal wel een beetje bestudeerd met Carl Sauvergeert, Arnold Rakers. Ja. Dat soort mensen, die zaten in de groot-Neder-Saksische gedachtengoud van het Vienigeltje.
Bij het klooster Tropel ben er bij aankomsten West-Duitsland. Dat is in de eind jaren 50 om er met elkaar over te discussiëren, om te praten. Maar dan zag je ook wel, als je die verslogen door van leest, dat zit allemaal in de archieven. Ja, dan maakt het zo van dat douwen het nog veel dichter bij elkaar stond dan nou. Maar het is ook een beetje uitgegangen worden. Ja, dat klopt. Want het is in Nederland veel meer richting het Hollandse Ja, betrekken. Dat verneem ik ook. Je weet natuurlijk wel dat ik er ook zit met die Nederlandse wiek. Ja, dat was ik. Schriftwijze. Maar wie verneemt waar? In Nederland, en zeker in Twente, heeft tot minder generatie was het nog redelijk normaal een platte keuken. Ja. En dat heeft in Noord-Duitsland een hele andere ontwikkelingen had. En de jonge morgen waar ik mee samenwerken aan die Nederlandse schriftwijze, die heeft echt met een grofvader grofmoor een tafel willen zitten van let me hoe plat. Terwijl ze wie ons eigen plat door die jaren heen nog verder ontwikkeld heeft en dus vooral naar het Hollandse bekeken. En je zou kunnen zeggen dat uw plaats wat ouderwetser is. Nou, mij wordt verweten dat ik al moots Grunners probeer. Maar ik ben nu 60 jaar en ik ben net zoals Harry Schoolmeijer. Die het van u uit niet metgekregen, maar ik wel. Mijn vader heb ik nog nooit een woord Nederlands horen praten. Dus ik zit natuurlijk ook nog in Tol eiland. Ik praat geen koloniaals. En dat is de jongste variant van het Grunners. En dat komt, Stadsknoor bestaat 250 jaar. Alles wat er woont, kwam van elders. Om het veen te ontginnen. Er kwam Friesen, er kwam Drenten, er kwam Brabanders, Zeeuwen. Daarom hebben we ook nog allerlei relicten in het Zeeuws doorin zitten. Dus echt een multiculturele tol. Van alles waar. Ja, maar dat is en ook veel Duitsers. De Lapke Poepen was wat die als de middenstand van Musselknool heeft, die is katholiek. Hè? En gewoon katholiek, dat is wat bijzonders. En de roots, de wortels, liggen allemaal in Duitsland. Kijk, en dat zootje ongeregeld bij elkaar, pioniers, die had die tol zo'n bok zo steeds. En dat is heel spannend. Maar daardoor kreeg je op een moment al een modernere opvatting. Ja. Ik moet hem tussen duur, want ik zie dat de beuken al hartstikke weer uitverkocht zijn, maar ik moet er 2 kopen. Nou, maar we hebben ook wel genoeg verteld. Ja, dat durft me ook. Ja. Nou, was wel plezierig, Ja, Martin. dankzijds. Wie zijn we elkaar wel een keer weer. En wie hoort het nog maar? Ja. Kun je zelf weer rummen lusten? Ik volg het wel. Hartstikke goed. Ja. Bedankt en wie spreekt elkaar. Oké. Goed. Veel plezier. Was er wel even snel hier. Nou, heel leuk. Dat hebben we al gewonnen. En ik sta hier met Philomene Bloemhoff. Philomene Bloemhoff is een van de metschrijvers aan Neder-Saxisch in een Nuttendop. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ja. Oké, nou, en wat heb je precies bijgedragen aan het boek? Ja, dat wilden we graag een verrassing worden. Oké, ja, leuk me dat boek gewoon kopen. Wat zeg je? Leuk me dat boek gewoon kopen. Ik versta jou niet. Is dat de Driesens wat zo dat is moeilijk heel is? ja. Ja, leuk me dat boek gewoon. Leuk moet het boek gewoon kopen, ja. Ja. Nou ja, mijn aandeel is vooral het zien laten wat er allemaal aan het onderzoek west is in de afgelopen tijd. Ja. Ja, of eigenlijk sinds de 18e eeuw al wel. Dat hoofdstuk is van mij, hoofdstuk 6. Zo. En dan nog stokjes uit andere hoofdstukken. Want we hebben de boel zo'n beetje verdeeld. Ja. Waarin een boel van bus, daar heeft hij wat van opgeschreven. Oké. Ja. En toen dat boek aangekondigd werd, toen heel volgens mij hebben jullie een beetje wat te doen gemaakt bij bij Mark van Oostendorp. Ik weet niet of je de naam kent. Dat is een hoogleraar in Leiden of in Nijmegen of in ieder geval. Maar hij zei van, mijn collega West. Ja. Hij zegt dat boek, zus of zo. Ik zie dat meneer Scholtmeijer zich ook mengt in het verhaal. Ik zie dat opnemen, als je dat even ziet. Oh ja, dat is prima. Dat geeft niks, maar je mag er wel helemaal van vertellen. Ja, dat vind ik prima. Ja, wat heeft den zelf volgens mij, wat zei dat ook? Neder-Saxisch bestaat niet, zei ja. Ja. Neder-Saxisch aan zich. zich. Dat een 19e eeuwse opvatting van taal. Ik vind pluriformiteit, dat is voor steeds belangrijker in talen. En ook kijken,
als er nou iemand uit België of zelfs al iemand uit Zuid-Nederland voor de televisie heeft, of omgekeerd in Noord-Nederland, dan wordt het ondertiteld. De toekomst is een pluriforme taal en ik ben helemaal niet voor één taal. En hij maakt het punt van het is een politieke beslissing, maar als iets politieke beslissing is, dan is het Nederlands. Ik bedoel, en als het politiek is, dan heeft Leu daarvoor gestemd. Ja, en het volk heeft daar dan over besloten. Ja. Maar dat hele idee nazistaat, eenheidstaal. Het zal niet bestaan omdat het geen eenheid is. Dan bestaat het Nederlands natuurlijk ook niet. Dat is ook helemaal geen eenheid. Nee, politiek afgedwongen. Ja, precies. Nee. Oh, maar wij hebben er niet op gereageerd, hè? Van Oostendorp. Want we dachten, nou laat maar. Om gewoon werk creëren. Dan gaan ze daar weer tegen inschrijven en zo. Dit ging fantastisch. Verder niet van belang. Nou, vooruit. Dan loopt dat bij.